Warang. Ya. Bontari Romana, Deus benche na Romana. Bontari Romana Janine, Romana Steven. Bontari. Irmã Ana. Sim. Nós vamos entonar e cantiga, amém? Nós vamos começar. Mitum parti feliz, que família de Deus, lavada em fuente, mita limpia. Junto com Jesus nos tacana seguro, mitum parte de família, e família de Deus, lobo tende nos tabisa, rumarang akinang, tapasou nos tum família, e nos turta uni. Ora tá sofrendo, tá nos turta sin pie. E de cada vitória nos turta goza. Mitum parte feliz, que família de Deus, lavada em fuente, mita limpia. Junto com Jesus nos tacana seguro, mita parte de família de Deus, de casa de pobre, pepa. Palácio de rei, minto novo mitin, riqueza de mim, minta graça a Deus, minto parte feliz, que família de Deus, lavada em fuente, mita limpia. Junto com Jesus nos tacana seguro, mitum parte de família, e família de Deus. Amém, danke Ana para bonita dica. Nós temos Roman Caroline tem? Roman Caroline não tem? Carolina? Também? Je tem que abrir seu mic eigenlijk. Rami abre seu mic. Ja. Even kijken. Roman Carolina of Caroline? Carolina. Carolina, oké, Roman Carolina. Tem que abrir seu mic. Ja. Roman Babri Numa. Noite Romanang, ave mi também canta cantica 483, mi time mistério. Meeting mistério, gracioso Senhor, bobo está sin igual, paduna paz, tur dia e tur hora, meeting mistério, bendición mi Señor, atame aquí, meeting
misteribo, o queda cerca mí. Tentación ang lobay, si botaban de mí. Turdia y turora, mi mister divo, bendición a mi Señor, hasta mi aquí. Mi mister divo, den gozo y dolor. Vinili Señor, y duna mi valor. Tu día y tu hora, meeting Mr. Divo, bendición a mi Señor, hasta mi aquí. Meeting Mr. Divo, si a mi turbolei, y cumplinan en mí, mi gran Señor y Rey. Tu día y tu hora, mi mister divo, bendición a mi Señor, hasta mi aquí. Anki Rumah Carolina. Aisha Minosaku, Aisha de ainda. Pero Ana ta quer cantar. É parte do Aisha ta digo assim. Se for. Numa Ana. Si hermana, Então, pondra se Ana estava em estado por cantar e cantica. Na Aisha se lugar passou. Eu não tenho ainda me questão. si hermana, ora não chega a Chelo, 6:33. É 33? Até. Até. Ela chega? Yes. Tem lábios no mic. Ok. Ok, danke na senhora. Lábios no mic, rápido. Mike abre? Ja, agora sim. Na Aisha? Boa noite. Danke, minha irmã. Então vai cantar cantiga 652, Amor na Casa. Sin dulzura de casa, si nos tin amor, gozo antolotadinos, si nos tin amor, gozo na abundancia ti, y sorizaron dinos, y conduchan tolota, si tin stimación, ay conduchan tolota, si tin stimación. Shelvente lo alegra, y nos tin amor. Teracu amor llena, si nos tin amor. E corriente lo alegra, y turnubia lo tacla. Dios nahal tu lo goza, si tin stimación,
Stimasyo, stimasyo, ay conduciam toluta, stimasyo, hasimi enter dengbo, ilo mistima, ibo oferta masepta, ilo mistima, sosega ibon sigur, simpika rondimi, pa medio di bondad, a mí lo estima. Stimasyo, stimasyo, ay conducian toluta, siti stimasyo. Amen. Amen. Dank je, Roman Aisha. En daarna Punita in kijken. Nos tem 3 minutos mais. Já se Roman, estava de querer cantar. Himno mais. Para No. pingin na standby. Yes, na Amen. standby. Lagami wag. Mita Mira, Rumang Aisha ta standby. Awe ko Rumang Carolina. Que me ori. Porta. Misa ko Rumang Aisha Carolina lo que canta. Paso Rumang Aisha ting. Ora no siga shelo. Então Rumang Carolina ta conducita. Deus hermana por. Ora no siga shelo aqui. Misa Rumang Ori. Sita ora no siga shelo ta. Rumang Carolina. Rumang Aisha. Aisha, Sí, abre su mic back aquí. Me quiera puntra si hermana Ana por acá para nos, si está posible. Dank E a hermana me cantei. Amén. in número tá? 633. Ana por começar, não. As mic tá abrindo? ¿Sí? Sí. Canta el amor de Cristo, de su gracia y bondad. Nos lo tiene lugar de cielo, gloria para eternidad. Ora nos dará cielo, Paz y y gozo eterno nos lo tiene. nos lo tiene Lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Aquí no está peregrino, nubias curtas trovanos, ma del cielo tu lo cambia, no te sombra cerca Dios. Ora no ciega cielo, paz y gozo eterno nos lo tiene, nos lo tiene. lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Fiel de en Cristo nos lo sigue, nos lo sirve con amor. Ora nos lo mira Cristo, recompensate seguro.
ora nos del cielo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo nos lo mira. Jesús Y y la bendición sin fin. pa' dilante de lucha Para firme paz, Señor. De esta de oro nos lo viva cunos rey. ora no llega al cielo, Paz y gozo eterno nos lo di, nos lo nos lo mira. Jesús Y la bendición sin fin. Amén. Masya danki rumang ana pa bonita him de kere Stephen takla pa Nisa. No bod ja stop ta. Okay. Okay. Continuo Stephen, maar het is tijdens het bureau post. Consultatie, voor het geval. Oh nee, wat? Wat er is het andere post. Oké. Argenista. Sì, sì. Argenista aí, uso cam? Sì, wat miravi? Nevak. No. Nevak, Sim, tá. sim. Intimi cam sin desi. Sim? Você também rabo. Ok, lá me vou portar outro caminho aqui. Ah, wat in doos aqui. Ah, ja. Wat in doos. Não, meu bro. Não sei. Ganhou a quando está 25, não me diz check. 24 do Vile. Tiffany. 25 da Argeni, Century. Ok, sabe me de câmbio para 24. Não, um câmbio sabe para 25. Ok.
Bueno, se quiere Colombia. Y con aquí te siguen andar rumah lewak. Finish. Kenang. Ya, sekiklah. Oke, zoom uit een tikkie. Ya. Ya, kira sa kita sekiklah. Chiquito, ya, ok, tremendo. Bueno, te quiero mi ding tu rende. Bueno, nos te bij euro e ranka sali, euro e. Yes, vamos poner grabo. Ok, feliz noche para Unitur. Ivan? Yes? Is het namen nog? Sí, opname nummer. En parece aquí. Recording in progress. Yes, feliz noche, mi romano stima. Un dia más nos está contento de porte con cada uno de vosotros. Een hele fijne avond, geliefde broeders en zusters. We zijn blij dat we weer een avond samen kunnen hebben. Yes, assim que nós por seguir elaborar studio junto. Zodat we verder kunnen blijven samenwerken en studeren samen. Ja, is maneira sempre nós tem nos roman Tiffany também que também traduzir para nós. Zoals altijd hebben we onze geliefde zuster Tiffany die zal helpen met vertaling. Ja, e nós temos roman Argenis também, maneira nós acostuma acaba que também lezen e texto não. En ook onze broeder Argenis, waar we ook mee gewend zijn, die elke avond de teksten voorleest. Lagay mis roman Argenis está calentando, que men no va que Argenis está rustig, que men kuta wega, está calentando. Onze broeder is aan het opwarmen. Hij is niet rustig, hij is aan het opwarmen. Ja, is que men un beetje órganos llegan a certo parte de tema, mee. Dus wanneer we ongeveer in het midden van het thema zijn, dus roman Argenis erbij haken. Zal broeder Argenis inhaken. Ja, is en dat erbij ranken salico e cherry ribebolo mes. En hij zal de cherry op de taart. Ja, is en toen nanos erbij switch, dus zo en na ame erbij zien de ribe zo stoel para mi lezen teksten dan. En op dat moment zullen we gaan switchen, waarbij ik de teksten zal voorlezen. Ja, is en toen eerder bij het thema. En hij zal het thema verder begeleiden. Ja, is que men die spera geen is pronto den picture. Ja, is. Wat was het laatste? Ja, is. Aqui eta pizza ame te bati, pero un beetje nos volto. Dus op dit moment sta ik nu aan de slag en hij zit op dit moment, maar straks zullen we wisselen. Yes. Stay tuned. Ok, nós também continuar we caminho nossa queda. Dus we gaan verder waar we zijn gebleven vandaag. Yes, nós também continuar, maar nós mira aqui na ribe pantalla. Zoals we op het scherm kunnen zien, hiermee gaan we verder. Yes, nós mira aqui na nossa papi die segundo nosso canando dinge santuario. Hier hadden we het over terwijl we aan het lopen zijn in het heiligdom. Ja, e nós mira com a pareja a para, ne promemebel com o altar de sacrifício. Zien we het stel staan bij het eerste onderdeel, het altaar van offeringen. Ja, e espera nossa cana vai ne lavamano. Dan zijn we doorgegaan naar de handwassingsgedeelte. Depois nós se avançar para dentro do tabernáculo mesmo. Daarna zijn we echt de tent ingegaan. Então nós vamos com dentro aqui não, nós passamos na primeiro meubel of ne primeiro nós tínhamos que o altar e mesa de pão. En eenmaal binnen in de tent zien we dat ze naar het eerste onderdeel zijn gegaan, de tafel der toonbroden. E nós trata o primeiro pão que nós toca é círculo sagrado. Dus toen hebben we het eerste brood doorgenomen en het symbolisme erachter.
Círculo sagrado is a sacred circle. Aan het heilige cirkel. Juist, dus penso para ver die individualidade nan de cada En ook hebben we besproken de individuele delen van elk ander. Ayer nós vamos ver die rol die hende hamber. Gisteren hadden we het over de rol van de man. Juist, voor die tata, por exemplo. Dus bijvoorbeeld van de vader. E não se queda na onda. Quem te corra. En Nou. wie weet waar we zijn gebleven. Aha, não se queda. Não. Juist, Wendy. Stay tuned, dames en não sei chega a você. Oké, dames, vandaag komen we op Juist. ons thema. Nós vamos aqui que pang te bisa nos awe pa edama nan. Oké. Dus vandaag zullen we bekijken wat het brood zegt tegen de dames. Juist. Nossa mira, nossa papi era que tinha crisis de ver que tinha pouco gente humble. We hebben gisteren besproken dat er een crisis is doordat er te weinig mannen zijn. E es nan que tem entre nan pouco de nan te assumir a responsabilidade. En degenen die er zijn, weinig van hen nemen hun verantwoordelijkheid. Juist. Nossa bisa era or bota reparar que tinha mais gente moe que gente humble que ta We hebben gisteren besproken dat er meer vrouwen zijn que tinha interesse em coisas de Deus. die interesse hebben in de dingen van God. Moe mes te predicar. Vrouwen preken, Moe, bom, ja, canta, oké, great, pero predicar Zingen. of hasi certo trabalho não pisar que tem de homem tem quase. zware werken die eigenlijk de mannen horen te doen. Diaconesa, we zomaar die bijna in diacono. Tem moe mes tem quase trabalho. Diaconessa, Diaconie. Diaconie, juist. de diaconessen, want er zijn minder diakonen, Juist, que men tem um crisis, não? dus er is een crisis. Ok, pero de caso assim, e pergunta de Bira, Kiko e moe mesterasi? Dan in zo'n geval, dan wordt de vraag, wat moet de vrouw dan doen? Eu tenho toma e rol die hende hamber over. Moet zij de rol van de man overnemen? Eu tenho toma rol die esposo, bisti e patch de esposo. Moet zij de pet opdoen van de echtgenoot? E te tenho que funcionar como cabeça para sombra e amo mes notasse lo que cabeça de casting quase. Moet zij dan de hoofd des huizes worden, omdat de man die rol niet op zich neemt? Ok, laat me poner assim aqui, so, logicamente, nosso margenis lota bij um tema over je aqui. Oké, ik ga het even zo zetten. Onze broeder Argenis zal het hebben over deze thema. Ja, dus me nota bij muito dieper de punto aqui. Ik ga er niet te diep op in. Ok, so kita passa, a um dia eu tenho com hasta ele momento vira pastora. Dus wat er gebeurt vandaag de dag is dat zelfs vrouwen pastoor worden. Ja, is dan vira anciano of prome anciano mesmo. Ze worden zelfs eerste ouderling. Pero lá impone assim aqui, Deus o constant pone na orde. Maar ik zal het even zo zetten. God zet zijn dingen op orde, heeft zijn dingen op orde. Juist, dus é de outra maneira a mim que é assim, da maneira Deus quer e coisas worden assim. Dus het is niet zoals ik wil dat dingen verlopen, maar zoals God wil dat de dingen verlopen. É ético tem uma ausência de gente humble, de trabalho de Deus. Het feit dat er een afwezigheid is van de mannen in het werk van God. Nota pone que mulher tem que tomar o rol de gente humble over. Betekent niet dat de vrouw de rol van de man moet overnemen. Juist, é lo qual que a mulher tem que fazer. De caso aqui. Juist. Wat de vrouw in dit geval zou moeten doen. Se a esposa nota assumir sua rol. Als de echtgenoot niet zijn rol op zich neemt. E me se por riba su esposo din oração constantemente. Moet zij haar echtgenoot dan constant in gebed brengen. Coragem para fazer seu trabalho.
hem bemoedigen om zijn werk te doen. Ja, so timbe ting muwe eigenlijk in basic kurasha, nante juda, nante kritika ambu baie masa bouw. En in sommige gevallen is het zo dat de vrouw de man bekritiseert en hem van zijn rol afhaalt. Ja, dus kurashe den lo qual go sake te bon, pushe, mustreko bopor, asie. Dus bemoedig hem in wat je weet waar hij goed in is en blijf hem bemoedigen. Ja, isso se corabon no sta met die message sostenge moe. Want wij hebben ook de steun nodig van de vrouw. Encorajamento de parte de nos esposa não. Bemoediging aan de kant van onze echtgenoten. Oké, laten we eens een rato pro me Pedro dan 3:1. Oké, we gaan nu de eerste tekst nemen. 1 Petrus. 3:1. Juist, 3:1. 1 Petrus 3:1. Yes. Sebab aqui que pang de viso no sabe. We gaan bekijken wat het brood ons zegt vandaag. Oké. 1 Petrus 3:1. Pedro. 3:1. Pedro 3. Sí, versículo 1. Versículo 1 só, não? Sí. Ok. Na mesma maneira, vosso esposa não, seja sumiso na vosso mes esposo não, para se algum de não desobedecido na palavra, não provardo ganhar sem palavra para medir conduta de não esposa não. Tremendo, não se mire dama não, que mendi nos powardo ganhar kiko, sem palavra. Tá simplesmente, sí, sorry. Dus vrouwen, hier zegt de tekst precies wat er gedaan moet worden. Juist, no nos comende ambo. En wij als mannen Powardo ganhar sem palavra. kunnen zonder woorden gewonnen worden. Door die conducta die nos esposa, door die moenan. Door de houding van de vrouw, dus Ja. de vrouwen. Correcto, pues agora bom, hiera e dama na goza machar genis. Dus gisteren hebben de vrouwen ervan genoten, Argenis. So na ambo na waru sutam, de verdad. Want de mannen werden Gezwiept. Pero ave no se bolte blaadje, no se bolte vandaag medalje. hebben we de bladzijde omgedraaid, de medaille omgedraaid. So ave Dios te papi que muenan, en don tiki que no ambo na den final. En vandaag praat God dus met de vrouwen en een klein beetje over de mannen aan het Dan eind. gaan we dan zo rijden, TikTok. Certo. Uiteindelijk toch. Oké, Dus dus... alsnog worden de mannen aan het oor getrokken. Juist. Ou seja, Deus é nos responsável com o que vem. Pero oké, God zet ons verantwoordelijk op. Hoe juist. dan ook. Que mendi MUW no meste bij comissa zeurke in de ambo. MUW guste Dus ko de yo vrouw moet bebê. niet gaan zeuren tegen de man, want dat gebeurt vaak. Juist, MUW te bom dingen koi. No sabe Vrouwen bom. zijn er heel goed in. Juist, pero pensei é Pedro de visa pa wardo gana sem palavra. Daarom zegt Petrus dat hij gewonnen kan worden zonder woorden. Palavra no meste ta hopi via. Je hoeft niet veel woorden daarvoor te gebruiken. Juist, laat ons bam back ne texto de ayer con nossa série com Provérbio 31, 10:2. We gaan terug naar de tekst die we gisteren hebben gelezen. Spreuken 31, Yes. 10 tot en met 12, yes. 10 tot en met 12. Spreuken 31, 10 tot en met 12. Spreuken 31, 10 tot en met 12. Yes. Como é virtuoso quem porém a sombra ebal mais curubi. Coração de seu esposo está confia em G. E seu esposo não tem falta de ganache. E está assim bom na seu esposo e não malo. Tur e dia não de subida. Alright. Dus, lo que Dios está buscando ahorita con muenan virtuoso. Oké. Dus wat zoekt God vandaag? Een goede vrouw.
Juist. Abo, pergunta ta, quem por haye? Maar wie kan haar vinden? Oké, nou sabi sa woy hindi ha moeten scarso, de verdad? We zeiden net dat er weinig mannen zijn. Pero oké, ting hopi hindi mo En er zijn heel veel vrouwen. Pero den tour emuwe nang ting un par kuta muwe virtuoso. En in die hoeveelheid vrouwen zijn er een paar die virtueuze vrouwen zijn. Juist, Vrouwen zijn. juist. Paso versículo te puntra quem poranye que me eta scars. Want de vers vraagt wie kan haar vinden. Dus het is schaars, het is poco. Ze zijn weinig. Juist. Maar mire que men ting un scarse da tambe, pero di muwe virtuoso. Dus er is ook een schaarste aan een goede vrouw of virtueuze vrouwen. Juist, paso wak. Awo emuwe virtuoso, escuche bom, e corazón de su esposo. Zie je hem voor herhalen? Sorry. Oké, dus emuwe virtuoso awo. Dus de goede vrouw nu. E corazón de su esposa te confia denje. De hart van haar man vertrouwt op haar. Die kon ete confia denje. En hoe vertrouwt hij op haar? El texto de Sigibisa y su esposo lo no tin falta di ganache. De tekst zegt verder dat haar man nergens gebrek aan zal hebben. Ja, es que man muy virtuoso e hombre po depender, po stens ribeje. Dus deze goede vrouw, de man kan op haar leunen, kan op haar bouwen. Ja, is po confie, po que man muy gewoon su double, pero na muy, que man. Dus hij kan haar vertrouwen. De vrouw is zijn naaste, is zichzelf, maar als vrouw. Ja, is que man echt het hoopje close kune. Dus hij is heel dicht tot haar. Ja, is het muy eta si bon so na su esposo. Y no malo. En zij doet hem goed en geen kwaad. Wak, hoop je matrimonio te quebra tambe ave door die ausencia die mujer virtuoso meneer Bisoi. Heel veel huwelijken vandaag slagen niet doordat er een gebrek is aan virtueuze vrouwen of goede vrouwen. Oké, dus esposo te bij por ejemplo la geke muchanan. Dus de man verlaat haar met de kinderen. Pero te confie que mujer te cuida pe yunan. En hij vertrouwt erop dat de vrouw de kinderen er goed voor zal zorgen. Oké, so según Génesis capítulo 3 está gente homo te primer ganador de pan pa e casa, provedor. Volgens Genesis 3 is de man de broodwinner. Of ja, Genesis 2 tambe. Genesis 2 tambe. En ook in Genesis 2 zien we dat. Ja, se zit het primeiro, después Genesis 3 se te vira, acusador y su frente. Dus eerst in Genesis 2 en daarna zien we terug in Genesis 3 met de zweet. Ja. Met hard werken kan hij zijn brood winnen. Oké. Agora, vamos ter mais de Provérbio no capítulo 2. E nós também seguir we gaan nog iets dieper. We gaan naar Spreuken, hoofdstuk 32. Sorry, hoofdstuk 2. 3, hoofdstuk vers 2. Vers 2. Hoofdstuk 3. Hoofdstuk 3. Ja, hoofdstuk 3, vers 2. Nami diz lá com corato, ja, hoofdstuk 3. Nós vai seguir ampio e ribe e moe. Aqui na lá, diz lá corato, versículo 20. Nami diz lá hoofdstuk 3 meeting. Hoofdstuk 3, vers 20. Nami diz lá algo rápido aqui. Se quer só meeting net algo do best me de lande aqui. Is momento. Su audio. Ok, lá me waktis rato, sorry, só tem coisa bruado em outro aqui. Ok,
Laat me lezen, laat me lezen zaken, en toen moet je bij wachten naar zo misschien een versículo robes. Spreuken 3, Ja, Versículo wat de boot castigo. vers 11. Também deve ser esta abre sua boca com sabedoria. E na medida isso esse artigo, mano, mas se buscar louco de minha Bíblia aqui. Tem que doen Romanen vers correcto, não? Ze vindt diz. We zoeken naar de juiste tekst op het moment. Ja, dan rapidamente. Ok, provérbio me que está 31. Ok, 31, 26. 26, no? Yes. Spreuken Yes. 31, 26 misschien. Yes, laten we bij 31, 26. Ja, zie. We gaan naar Spreuken 31, vers 26. Ja, não sei com algum versículo de saque. Ok, let's say para mim, 26. Esta abre sua boca com sabedoria e confiança, carinhoso, taribo sua língua. Ok, ponto número 1. É virtuoso, ave noite damanang. Pode reconhecer o mesmo em versículo 26? Dus, dames van vanavond, herken je jezelf in deze vers dat we lezen? Ah, agora vou abrir a boca de sabedoria, de salivoje. Wanneer je je mond opent, komt er wijsheid uit. Ciança carinhoso, tariba bolenga. Vriendelijke onderwijs je op een vriendelijke manier. Laat me responder isso aqui. Kiko tá arma mais vervelho que een moeite carga. Ik zal het even zo zeggen. Wat is het wapen dat de vrouw met zich meedraagt? Ah, você sabe Wat qual is é dat? Wat is dat, Tiffany? Wat is dat? Tá não se vira de chat aqui, dama na meta quando está. Dan En samen. de dames antwoorden zelf in de chat hier. Ja. En dan kijk je antwoord dat TV. Wat is het antwoord? Wordt aan mij gevraagd. Dat is like dama me quando está. We gaan even kijken wat er in de chat A staat. mí te visa nada, Argenius no te vise. Se la ganamos me We vise. zeggen nu niks. Ik laat het aan de deur. Ja. De chat zegt, Tem duas damas que tem aqui tem arma mais potente de Enuena. in de chat wordt gezegd mond of tong. Monte barco. Ja, well, sim. Ito chiqui, pero tu vou vê-lo. Tudo assim, um monte na candela. Ei, tava de Ana tinha net. Teve ali também esse tremendo. Dank je wel eens. Ja, eu não te vise geen escuta no se vise. Dank Oké. u wel voor het lezen, Tiffany, want dan zeggen ze niet dat broeder Steven of broeder Argenis het hebben gezegd. Oké, dank je dames. Oké, dus is zeta e arme te PC is sabio bisele. Dus dit is het wapen en daarom zei de wijze deze woorden. Kusinanga bien mes, natingo bien com Als ze het sabedoria. openen, dan openen ze het en dan geven ze wijsheid. Ja, is siança carinhoso tingo flui sali voor die ribesulenga. En vriendelijke onderwijzingen of geliefde onderwijzingen komen uit haar mond. Oké, G3 o miro margens, versículo G3. We gaan nu naar vers 13. Spreuken 31, vers 13. Yes. Je bedoelt hoofdstuk 31, vers 13? Sí, camino está hoy mes, pero versículo G3. Ok. Esta busca lana e lino. E com gosto, esta traga o sumang. Alright, ok. E moe virtuoso aqui. Argenis, então moe com de wak Netflix in der dia? Dus deze goede vrouw, is zij een vrouw die alleen maar Netflix kijkt? Bota je sinta piri ba outro conta que de vela unha in der dia? Wel, zie. Zie je haar met gekruiste benen op elkaar zitten en Nagels te veilen. en nagels te veilen elke dag? Hele dag. En elke dag Hele ook. dag. Ok. No, ete gusta
Ele visa iku gusto eta tra kusumanang. En de tekst zegt, en met vlijtige handen spint en weeft ze. Ja, is que en noto moe floho, eta tra, eta move dinge kas. Portanto, com delícia tá assim. Juist, ku gusto, te vise, ku Ze is gusto eta geen tra. luie vrouw, dus ze doet het werk in het huishouden en ze doet het met enthousiasme. Juist. No obliga, pa more eta siente, verdad? Onverplicht, met liefde doet ze dit. Oké, versículo 19, miro Argenis. We gaan naar Quién? vers 19, broeder Argenis. Kiko mas. Eta tene e carrete pahila den su man e su dede nanta gara espul. Oké, que mendi, moe eta kose su panha pa su yunan, su kasa, eta care, eta ambe. Dus ze naait daar kleren voor haar kinderen en haar man. Dus ze geeft om ze. Awo, wake sake wo, versículo 27 Argenis. Vers 27 gaan we nu. Que Tremendo mas? texto. Eta tene e caminda nang di su família bom na vista e nota come pão de floedad. Tete vise, awo wak. Ora bot wak, si nós cinco, não, essa aqui não, me te bem se diz comparação, não mal compreender Ik o que ga me nu te een visa. vergelijking maken. Oké, não mal compreender o que me te visa. Begrijp me niet verkeerd. Wak, als de dingen reino animal, Dus zelfs in het dierlijk rijk, se você este bom cachorro para boak Als je- bocas, als je een goede hond nodig hebt om je huis te bewaken, Um cachorro moebo de bom. juist. Vamos ver? moet je een vrouwelijke hond zetten. Dus wak, me te karumbia, ende tabisami. Ik kan me een keer herinneren dat iemand tegen mij zei, Eu digo, me Steven, wak cachorro hambo, bonome se wak cachorro hambo. Mas so fácil "Broeder ladrão Steven, de je dentro moet niet- bocas. je moet geen mannelijke hond nemen. Ladrão de dentro bocas. Want een dief kan zo je huis binnen betreden. Nada lago cachorro of cachorro los passa, tu realmente nada corre vai. De cor. Ze laten een loopse Zie. hond voorbij lopen en alle mannelijke honden gaan achter haar aan. Anda nada bula dentro bocas. En de dief komt dan in je huis. Pero cachorro moe, master. Maar een nada. vrouwelijke hond, Juist, de master wak nada wa bocas scherpe wabo. ze houden je huis heel scherp in de gaten. Bom beesten aan ding. Ze hebben goed zicht. Mueta mira cuestión conosco me no amunta mira. Tem third, kun je mij trouwen, sexto sentido. Vrouwen zien wat mannen soms niet zien. Ze hebben een soort van 60 zintuig. Ja, is que men die Dios creëerde me com dom special. Dus God heeft de vrouw geschapen met een bijzondere gave. Dat pensei nós me ste gene moe tambe. Na me ste nós tambe Daarom hebben we logicamente. ook de vrouwen nodig. Dus e moe door que te bewaak su cas e no portoflo. Doordat die vrouw dus scherp toezicht heeft op haar huis, is zij niet lui. Ok, versículo 14. Que comas? Vers 14 nu, wat zegt het nog meer? De maneira barco nandi comerciante eta trece su comida for de leu. Ok. Dus e moe aqui também barco comerciante eta bom de financias. Dus ze is goed in de financiën als een schip van een koopman. Ja, is que men die dan is ora falta code in cas, puntre moe. Exato gos. Dus als er iets mist in het huis, vraag aan de vrouw, ze weet alles. Ok, abo tem puntre, dus que nos tem como, dus não falta la munchi, falta kiko, falta saki. Dus als jij vraagt, oké, wat eten we? Dan zegt zij tegen jou, oké, dit hebben we nodig, dit hebben we nodig, dit hebben we nodig. Ja, is nós comendo, we tenho dias de quadro, nós tenho kita nos pet, e moe te bom neko aí. In dat geval moeten wij als mannen onze petten afdoen en dit overlaten aan de vrouw, want de vrouw is er hier heel goed in. Ok, nós estamos back, ribe parte comerciante, pero banco é de 5. We komen terug op het schep van de koopman, maar we gaan nu naar vers 15. Ok. Eta lanta mientras ta noche ainda
e tá dando comida na sua família e tarefa na sua sirviente na. Mire, que men die oren wordt wachten, emo weten bom dingen kon je daarmee. En dan moet dan hoe je nou bom zie, bom de thema. Dus de vrouw is hier goed in. De mannen kunnen er ook wat van, maar de vrouw is hier heel goed in. Juist, maar die kom, emo weet die te rijden aan dingen elkaar. Want de vrouw heeft de taak in het huishouden. Juist, het moet in sali pe proveer per sukas bimbek. En de man moet het huis uitgaan en daarna weer terugkomen om zijn brood te winnen. Juist, dus juntos aan te complementar outro dia trabalho para e caso não falta nada. Dus samen werken ze eraan zodat het huis niks mist. Oké, eu ban um cita o. Okay, we gaan nu naar een citaat. Ok, vamos aqui que hermano vai dizer para lo que te trata é comerciante de versículo. Como se lê se trobe hoje? Lei o que trobe? Parte comerciante, não sei que. Sim, vers 14. Juist. O vamos aqui te dizer de quadro aqui. We gaan kijken wat Ellen White vertelt over vers 14, wat we net hebben gelezen over de schip der koopman. Ok, esse primeiro Peter Gens, me esse é de 2, poder esse de 3. Of, sim. Não mestre ajuda outro. Não considera verdade para ter e cordão na dia carteira firme, negando bo de duna bo esposa placa. Ok. Agora, a mensagem we moeten elkaar helpen. Neem het niet als waarheid om de touwen als heel vast te nemen en je vrouw afwijzen of weigeren om haar geld te geven. Oké, in que sentido? Dus in welke context? Oké, dus logicamente het cuida para ding, toch? Het dus mantener de vrouw logischerwijs ze zorgt voor binnen het huis. Pero ela moet proveer. En de man is kostwinner. Juist. Dus ela moet também tinha doen na sua casa algo, para o que te trata, sem. Dus de man moet de vrouw ook wat geven, in dit geval geld. Oké. Agora, me diz isso aqui rapidamente. Ik zeg het heel even snel. Mas eu prometo que não siga beleza. Voordat we verder lezen. Geração, a maioria B, die com é coisa que te sina difícil hoje em dia. Een van de redenen waarom dit tegenwoordig zo lastig is. Oké, que é mulher e é homem tem que tra. Dus dat de vrouw en de man moeten werken. Mas hobby bem não tem preparação, hobby bem nós não a preparar para mim que nós kan chegar na matrimônio. Dus heel vaak is het zo dat we niet voorbereid waren voordat we in het huwelijksboot zijn gestapt. Timber nós drente que debe dan eigenlijk dingen matrimônio. Eigenlijk, soms komen we met schulden in het huwelijk. De modo que a outro dois cinco traços sem não te chega. En dan betekent het dat beide moeten werken, want anders halen ze het beide niet. Of nós te gasta mais de lo que nós tem. We geven meer uit dan dat we hebben. Juist, então esse é de pone que eu gar também de começar a virar instabil, agora. En dat zorgt ervoor dat het huishouden ook instabiel wordt. Vooral se die junan dingen assunto, pior ainda. Nog erger als er ook kinderen in het huwelijk zijn. Dus mama dingo tra, tata dingo tra, king te wakke junan. Want mama moet werken, vader moet werken, wie zorgt dan voor de kinderen? Ora nan bin kas, tu do te cansa, you tingo bij outro caminho so, nan ke drumi, nan tingo drumi. Wanneer ze beide thuis komen, zijn ze moe. En dat betekent dat de kinderen vaak ergens anders moeten, want ze zijn moe. Ze willen ook slapen. Para ter junan contento, você compra videogame quizás of algo, doen moet je perseguir unga, para drumi. Om de kinderen tevreden te houden, koop je misschien een videospelletje, zodat ze bezig kunnen zijn en dat jij kunt slapen. Ja, espero que nota eu garco Dios te desenhar petasini. Maar dit is niet wat Gods gedachte was over een huishouden. Juist, vamos seguir lezen. De visa, el meester, escuche bobo, el meester laga su esposa un suma semanal. Ja, cita semanal wat te cobren, toch?
De citaat zegt verder, hij moet een bepaalde hoeveelheid wekelijks aan zijn vrouw achterlaten. Oké, laga a mí dice de palabra mensual, si no está coro mensual. Ik zeg het even in mijn eigen woorden. Als we wekelijks, maandelijks geld binnenkrijgen. Juist, dan wordt het maandelijks. Dan wordt het semanal. Dus in dit geval wordt het maandelijks en niet wekelijks. Oké. Y laga e así lo que eke kuya plaka aki. En laat haar doen wat zij wil met dit geld. Oké, dus ben back we pidi un beki. Niet lagi open we komen zo terug op dit gedeelte. Sì. Ribe parte cubalesa mensuali. Sì. Of eigenlijk semanale te poner. Sì, corretto. Meestal het tempo, zo carbon, es ziet que je que op jij pasa. Sì. Een puntje, zoals dit citaat, dat hier staat wekelijks. We moeten wel rekening houden dat dit in een andere tijd was. Ja. Ja, dus door dit tempo que eigenlijk maioria gente estava te cobra semanal. Of cada 2 semanas, quincena nos teme. Juist. En in die tijden was het gebruikelijk dat ze wekelijks of om de 2 weken werden uitbetaald. Ja, is dat meestal la bira, maar mensual. Juist, correct. Tegenwoordig is het grotendeels dat er maandelijks wordt uitbetaald. Yes, assim me. Awo, het is visa, bo no adune oportunidad para ejercer su tacto of su gusto. De citaat zegt verder, je hebt haar niet de mogelijkheid gegeven om, ik kan het niet zien verder, de tekst. Ja, su tacto of su gusto, dus su wil. No alleen ejercer su wil. Je hebt haar niet de mogelijkheid gegeven om haar wil uit te oefenen. Juist. Para sombra bo no a realizar de una manera adequada. Want je hebt niet op een toepasselijke manier beseft. Agora bem, que uma esposa meester ocupa. Dat een vrouw zich bezig moet houden. Bo esposa tem mente excelente e balançada. Je vrouw heeft een welgebalanceerde mentale capaciteit. Oké, cara bom, abo bambeka wo, pessoa de visa, lageasi lo que ekeku e placa aqui. Wat we eerder hebben gelezen, laat haar doen wat zij wil met dit geld. Abo que mena aqui nampa, ko emo wetingo gaste placa na kiko kuta? Wat wordt hier bedoeld? Moet de vrouw zich het geld gewoon uitgeven aan wat dan ook? Shopping te dier, iba, kon je mijn site niet erover gaan is? H&M. De hele dag shoppen op H&M of... Juist, juist, kon je mij wat AliExpress. Sí, ese. AliExpress. Juist, nou, het is het pa beginnen ancora bon? Nee, deze tekst heeft het niet daarover. No se va piano di che tu bai gemuwe pirtoso. We hebben het over de goede vrouw, de virtueuze vrouw. E muwe cristiano que tem mente excelente e bom balança. De christelijke vrouw die een excellente en ja, een gebalanceerde gedachte. Gebalanceerde mentale capaciteit. Juist, dat is palavra. Abo, versículo 4, que deve se trove, esta manera é barco nandi comerciante. Wat zegt vers 14 ook alweer? Zij is als de schepen van een koopman. Esta 13 su comida for di leu. Se mire contexto. Ze brengt haar eten van ver. Que me ora que esposo te provee te doen een parte di entrada. Dus wanneer de man, de kostwinner, een deel afstaat aan haar vrouw, aan zijn vrouw. E mulher aqui saco et maneja esen patin dispar, patin di saki, pesaia. Weet de vrouw hoe ze om moet gaan met dat geld om te sparen voor dit, voor dat, voor dit. Ja, is logicamente, como chimis leuk bebisti bij iglesia sali con e. Logischerwijs ook om mooie kleding te kopen om mee naar de kerk te gaan. Ja, is pelusi bonita pa su casaco su yunan.
om uit te stralen voor haar man en haar kinderen. Ja, dus ipo man, ik ga plakken ku notin falta di nada. Eu amo po conferir moe. Dus ze kan haar geld zo onderhouden dat er nergens gebrek aan is. Dus de man kan op haar vertrouwen. Juist, o que mata se vi ser genius. Doe na boa esposa. Wat zegt het nog meer? Ai, Jomi, não põe assim, deriva pantalla, te bem. Ja. Dank je. Ja. Ok. Duna bo esposa parte de placa que você receber. De citaat zegt verder. Sim, sim. De citaat zegt verder: geef je vrouw, je echtgenote, een deel van het geld dat je zelf krijgt. Laga eting esaki como su mes y laga eting esaki como su mes y la ge usa esaki manera eke. Laat haar dit zelf behouden en laat haar dit zelf gebruiken zoals zij dit goed ziet. E mestre queda permitir pa usa e medio nan cuetaba ta gana manera den su opinión estaba te considerar mejor. Het moet haar toegestaan zijn om dit te gebruiken, dus de middelen te gebruiken, in haar mening, dat zij zelf als goed ziet. Entonces, bisa, si estaba te ting un suma pa usa pa su mes, sin ser critica. Dus als zij een bepaalde som heeft om te gebruiken voor zichzelf, zonder ervoor bekritiseerd te worden, Elo aquita un peso grande voor de su mente. zou zij een zware last van zijn gedachten afnemen. Juist, juist. Pues di con wak. Te liever no, cara bom, esposo te doe algo para su mes. Want zij is vrij, want de echtgenoot geeft haar wat ze nodig heeft. So, cara bom, emu weta trabajando, pero den cas. Want de vrouw werkt, maar binnenshuis. Tur dos, su trabajo te importante. Tanto de ambos como Allebei hun mujer. werken zijn belangrijk, zowel van de man als de vrouw. Pero wak, pensei, avendia, hopi mu weta bisa, mi meeste bij tra. Daarom zeggen heel veel vrouwen vandaag de dag, ik moet gaan werken. Juist, pues mi no te depender ni nu en de ambos. Want ik ben niet afhankelijk van geen enkele man. Die me que hace saki mita sie. Wanneer ik dit wil doen, doe ik dit. Die me que cumpre saki mita cumpre com mi mes placa. Wanneer ik dit wil kopen, dan koop ik het met mijn eigen geld. Wat die kongen wat Dios te boete kos netje de balança. Zien wij nu hoe God dit netjes in balans zet? Pero con inimigo também cambia inteiro panorama de Kiko tu matrimônio. Maar hoe ook de vijand het hele panorama heeft gewijzigd. Juist, de Kiko tu matrimônio. Gewijzigd van hoe een huwelijk eruit hoort te zien. Correcto, pero pensei, Dios se llama nos para vai back na een modelo correcto de Kiko tu matrimônio. Daarom roept God ons op om naar het juiste model, het goede model, terug te gaan van wat Hij als eerst heeft ingesteld. Correcto, wak. Hopi be, mayor a info kariba, hiba na yu, pa na yu te bong din school, bong din Kiko te great. Heel vaak hebben ouders hun kinderen aangemoedigd of naar scholen gebracht om hun te helpen met educatie. Je dan op een master ding administratie, ding saki, ding saya. Om het uiterste te halen in administratie of in elk veld dan ook. Pero ora nang llega na ting na hogar, nang po administrar na hogar. Maar wanneer ze hun eigen huishouden hebben, dan kunnen ze dat niet behouden of onderhouden. Persona no hanya e opvoeding Want die opvoeding hebben ze niet gehad. Unico opvoeding ko lang tinta di school. Enige opvoeding wat ze hebben is dan van school. Te preserva wa bong hopi je hene muena di antes. Dus heel veel van de vroegere stellen Nanta wa dasi Turko namborase. konden ze alles. Mengo.
Zo ook de man. Personata worden die train, veel chiquito. Want ze werden vanaf kleins al getraind ervoor. En door een casa, dan por draai de hogar. Tu dos. En wanneer ze dan trouwen, kunnen ze in het huishouden bergen. Tu dos postricapagna. Tu do po Ze kunnen cucina. allebei strijken, ze kunnen allebei kopen. Nou, weet je nou, bestel Kentucky com McDonald's in banakas. Vandaag de dag bestellen we Kentucky of van elk ander plek. Ja, zo wat jenos me zitten comendo vegetale, de verat. En we horen eigenlijk vegetarisch te eten. En dus is er requerir preparação, de verat, om te gewoon een En bel pidi. Ja? dat vergt een voorbereiding. Ja, ze zijn er gewoon, kunnen ze met fast food, nou, ze zitten preparar food, we doen prepareren. Het is geen fastfood, maar het is voorbereid eten. Juist, Het wordt dus- voorbereid. Juist, dat is de educatie bezig. Oké, welke citaten kunnen we doen, Argenis? No spoor. We gaan nu dit citaat bekijken, broeders en zusters. Steve, mita tu ma over rato sina parque nesse lá e tinha. Oké, no preocupa, dale no. Bom, nós por bisa seguramente o é deber distintivo de gente moeda mais sagrado, mais santo que é som de gente homem. Guardurato, We kunnen met zekerheid zeggen dat de taken. Mag ik de citaat Ah, weer sì, voor? sì. Ja. Sorry. We kunnen met zekerheid zeggen dat de taken, gespecificeerde taken van de vrouw, het meest heilig en toegewijd is dan degene van de vrouw. Oké, want durato. Van de man, sorry. Juist, correcto. Que hermano vai te explica aqui não? C'est een boa pergunta. Wat legt zuster White hier uit? Mas suppose eu amo torta é sacerdote de casa. Want de man is toch de priester van het huis. Su trabalho é santo. Su trabalho Zijn também é werk is santo. toch heilig? Juist, mas agora Zijn werk is toch ook e heilig? tem que ir sua família através do santuário. Sim, não se estuda. E tem que ir no âmbito do sacerdote, tem que ir Hij sua moet zijn família gezin begeleiden door het heiligdom heen. para topar com Deus em lugar santíssimo. Om met God te ontmoeten in het heilige der heiligen. Pero hermana vai te bisa que e gente não é seu trabalho mais sagrado. Maar zuster White zegt dat het werk van de vrouw nog heiliger is. Em que sentido? In welke vorm, in welke context? Ok, sigue lezen para mim, irmão. Lees maar verder. Que mulher tem que realizar? E também essa laga é mulher realizar a santidade em seu trabalho e com força e temor de Deus assumir a missão de sua vida. Ok, waarom rato? Lagi hermana traduzir. De citaat zegt verder: laat de vrouw even kijken. Laat de vrouw beseffen hoe heilig haar werk is en met kracht en vrees voor God haar missie in haar leven op zich nemen. Ok, want o rato, zomba, hobi bia e gente mulher te pensa que ser of ting natuur. Heel vaak is het zo dat vrouwen dan denken, of niet alle, maar sommige, Wat, se me chega na tão anciano de igreja, então é Dat sempre als ik- trabalho sagrado. dat als ik tot een ouderling van de kerk word, dat het heilige werk is. Se me vira motivational speaker, então eu me te conta. Dat als ik een motivational, een bemoedigende spreker of spreker word, dat ik dan wel tel. Dus eu me te den petje, want é verdade, geen likes, com share, com Want followers. dan ben ik in beeld. Dan krijg Like, ik erkenning. juist, followers, 1K views, 2K, 2000 views op Facebook, não é verdade? Ik hoor het niet. Oké, nu wel? Hoor mij, 1, 2, Dus als ik testen. 2000 volgers krijg, Juist. Ah, maar dan keren wat in delay, né? Oké. Yes, oké. Sim, oké, dat direito werk, sim. Sim, dus algum de chega na ta pastora também,
Ok? Dus sommigen worden zelfs pastoren. Pero ok, Kiko di con e trabalho de moeda mais sagrado de sentido que de homem. Maar waarom is dan de taak van de vrouw nog heiliger dan die van de man? Ok, continua para mim, irmão. Lagi educação yunang pananta útil denge mundo aqui e te hogar den mundo melhor. Ze mire? Laat haar kinderen zodanig opvoeden dat ze kunnen dat ze nuttig zijn in deze wereld. Juist. En een huishouden kunnen hebben in een betere wereld. Sim, juist. De outra palavra de cielo. De verdade, para alcançar o reino celestial. Met andere woorden, dat ze de hemel bereiken. Juist, maar zo hard. Dan denk je, het taten te provee para sua família. Dus terwijl de vader de kostwinner is van de familie, E dama avor te prepara e junang para o reino celestial, para formar een karakter. zal de vrouw haar kinderen opvoeden, voorbereiden voor het hemelse koninkrijk. Juist, als die homeschooling kunang. Door middel van homeschooling, Juist. opvoeding of scholen. Juist. Culto que muchanang. Momenten van toewijding of devotional. Juist, lezen Bijbel que muchanang. Kanta kunang, hunga kunang. Met ze zingen, met ze de Bijbel lezen. Salikana kunang de naturaleza. Samen met ze gaan lopen in de natuur. Juist, que mijn mama eigenlijk, ik probeer maestra, Ellen White bizarje muchanang. Dus de moeder is eigenlijk de eerste leraar van de kinderen. De lerares van de Juist, kinderen. het is een goed ding que ajuda para mucho que cresce. Sowieso we tata também te ajuda, claro. Pero e mama te promete. Dus de vrouw helpt het kind te groeien en ontwikkelen. De vader heeft hier ook een rol in. Maar de moeder zorgt hiervoor. Correcto, pues agora bom, é mucha mayanjos que tu servidor de Deus. Want dat kind wordt later een dienaar van God ook. Ja, isso nossa cara riba Ana toch, de escritura Ana, onde ela iba so yo. Ana? E die ora, sim, Ana, de escritura. In de Bijbel. Ja, me tenho observado so nosso, maar Ana também online. Muito curioso. Quer dizer, vídeo especificar. We hebben ook een zuster Ana online. Juist. Dus, het is assim, ela primite Deus que lo hiba so yo, de presença de Deus. Zij was een voorbeeld, want ze heeft beloofd haar kind te brengen weer in Gods dienst. A Espírito profecia bisabo orgo so yo tá de presença de Deus. De boeken van profetie vertelt ons dat wanneer het kind in dienst was van God, Que sua mama dava assim, cose paia hiba pa so yo. wat deed zijn moeder? Ze maakte kleren, ze naaide kleren om voor hem te brengen. Que me nota ta Ana, nota ta mama flo. Maar mire? Dus Anna was geen luie moeder, zien we dit? Oké, que comadre sigue bisa hermana, te abo. De medio. Em meio de tua atividade de vida, é dever mais sagrado de mama tá com suyunan. In het midden van al haar alledaagse activiteiten in haar leven, haar meest voornaamste heilige taak van de moeder behoort toe aan haar kinderen. Pero quanto viaja é dever aqui te queda para por seguir algum gratificação egoísta. Maar hoe vaak is deze taak, hoe vaak blijft deze taak staan om persoonlijke, egoïstische doelen te behalen? Juist. Pessoal, ako bibia, mama tinko sa, of turko da mama me se sa. Heel vaak als moeder moet je weten, beseffen, Que é trabalho que você está sumamente valoroso. dat het werk dat je doet ontzettend van veel waarde is. Você vai ajuda a preparar gente para o reino celestial dentro de mes. Want je helpt met het voorbereiden van mensen, in dit geval in je eigen huishouden, voor het hemelse koninkrijk.
Pensei nossa comissária que em de Hamburg, Daarom bisando, begonnen we gisteren met een man zeggende para mostrando que Hamburg tem que estima sua esposa, dat de man van zijn vrouw moet houden, valorar sua esposa, haar waarderen, para tá eta cuida para sua yunang, de verdade? want zij is degene die zorgt voor hun kinderen. Até moe meses waru ser estimar, meses sa mita apreciar. Door de minha Zij esposa. moet weten dat zij geliefd is, dat zij gewaardeerd wordt. Juist, então eu era batanya que moe, não também busca algo outro passe. En dan zie je dat de vrouw niet iets anders zal gaan zoeken om te doen. Ah, peanya elogio para sentir bom. Om zich waardevol te voelen en zich goed te voelen over haarzelf. Você dentro sua casa de waru estimar valorar. Want in haar huis wordt zij lief gehad en gewaardeerd. Ok, vamos lá com um citato mais aqui. Agora vamos ter que dizer 2-3 aí, você vai estar opinando. Que mais você We gaan nog een citaat bekijken. Ik pak alleen een paar, want er zijn veel. Dale numa. Y obra así importante. Sin embargo, no te escucha mama kuta Ángela para obra misionero. Sin por abay un país extranjero so. Ok. Wat een belangrijke werk. En toch horen wij van moeders dat zij verlangen naar een Ja, medische uitzending. Als ze kunnen gaan naar een vreemd land, zodat Ok, sigue. Nalo sinti kunanta batahasi. Algo kutabatabal. zodat ze voelen alsof ze iets deden die van waarde is. Ok, want rato. Okay. Querida, nós vem back. We komen hierop terug. Que me mama timbeta Dus sindico de moeder, é sindico não, pero ta simihasi é obra missionária de país afo. dus de moeder voelt dan dat als ik een medische werk doe in een vreemd land, Teoria me te bezig te haciendo algo. dan ben ik bezig met iets goeds. Met iets. Juist, pero siendo kunanta haciendo algo acaba. Terwijl ze al bezig zijn met iets. Então algo que hopi valor maranaje. En iets met heel veel waarde aangebonden. Preparando alma dentro casa per reino de cielo. Om zielen voor te bereiden in het huishouden om het hemels koninkrijk te bereiken. Que começa a seguir isso, hermana Ana? Pero Lees maar verder. Assumir é verdade é dever na diário de vida de casa e ibanan dilante tapar-se na tarefa agotador e ingrato. Maar om de dagelijkse taken van het huishouden te doen en dit voor te brengen, lijkt het voor hun een taak. Ik weet niet, minosaki kota agotador. Zware taak. Sim. Het lijkt het een zware taak en een niet gewaardeerde taak. Juist. Ja, Iemand stelt een vraag. Ja, kom zo over de vraag. Een vraag, Misha? Oké. Sì, mi bimbe, non si bimbe pregunte in final. Oké, la imponersi negi, so mi no alle se vraag, pero mi te supponersi, we zou ook in een vraag, we zo, dat we birentero Ik kan nu moeder. niet naar de vragen bekijken, maar ik zal het even zo zetten. Ik heb een vermoeden van wat de vraag is. Juist. E gente lo puntra ave, pero Steven, que tal si mi tu mama soltera? Dat de persoon zich vast afvraagt, wat nou als ik een alleenstaande moeder heb? ¿Acaso esa que está aplicable para mí? Is dit toepasbaar voor mij? Ok. Toepasselijk voor mij? Bota en abo que caso niet, dat de realidad de vida. Dit zijn dingen die behoren tot het dagelijks leven. Juist. En teorie boting, laten we zeggen, de caso na cine, so boting kutra. De caso Dus E. in sommige
zulke gevallen, dan moet je werken in zulke gevallen. Pues bomesta mama, de otra palabra bomesta tata. Want je bent zelf moeder en ook zelf vader. Oké, beting borumanang spiritual de inglês, hermano, vai estar met papier. Je hebt je broeders en zusters, je geestelijke broeders en zusters in de kerk. Corabong. Ellen White zegt er ook wat van. Corabong, rumang of mama na, misa, een persona spiritual. Dus broeders en zusters of geestelijke broeders en zusters. Ja, is moeder ook, si mama of tata, whatever, pero spiritual. Of vader of moeder, maar dan in geestelijke vorm. Nam por assistivo dingen caso aqui, dan tengo abota bij proveer pa bogar. Ze kunnen je helpen terwijl jij bijvoorbeeld de kostwinner bent. Juist, we zijn de auto, dings e caso nang specificamente bisa, no? Want het kan niet anders in zulke specifieke gevallen. Oké, bang den proverbio nan 31:23. We gaan nu naar Spreuken, hoofdstuk 31, vers 23. Vamos acabou. Vers 23. Su esposo ta conocí den e porta nandi stat, ora ku e cinta entre anciano nandi e país. Ok. Awo, combin su esposo te conheci, den e porta nan die stad. En Combin. hoe is het zo dat haar man bekend is in de poort van de stad? Nou, dat is ata esposo di Sandra te gaan win. Simpel maar Ze bedoel. zeggen, kijk, dat is de man van Sandra. Ata esposa di Roman Ana te gaan win. Daar is de man van zuster Anna. Hij komt aanlopen. Dan te reconocer con respect. En ze herkennen hem en ze respecteren hem. So di con su esposa tu mujer virtuoso. Waarom? Want zijn vrouw is een virtueuze vrouw of een goede vrouw. Pero que tal si e mujer no te virtuoso? Maar wat nou als de vrouw geen virtueuze of goede vrouw is? Kiko na lo papia di e esposo, e ora e. Wat zouden ze dan zeggen van haar man? Nito Colombiana dia sinki no, nos nota deal ku e pastor, tal y tal pastor. Ik kan me een keer herinneren dat er werd gezegd, nee, we benaderen die pastoor niet. So su casa, corabon, su esposa, Want zijn vrouw ta papia malu ku ende. praat slecht tegen mensen of met mensen. Pa motivo di su esposa nange deal ku esposo, ku te pastor. Om reden van de vrouw willen ze de pastoor niet benaderen. Juist. Ban wak di kong, proverbio nanges 2:4. We zullen nu gaan bekijken waarom. Spreuken hoofdstuk 12. Juist. Versículo 4. Spreuken hoofdstuk 12, vers 4. Oké, laga Bijbel papia we noche. En laat de Bijbel vanavond tot ons praten. Que bisa, mi irmão? Mulher virtuoso ta e corona de seu esposo, mas é mulher que ta causa vergüenza da maneira putrimento den su esuna. Tá tendo dizer que é mulher virtuoso ta kiko corona de seu esposo. Dus wat is een goede vrouw? Een goede vrouw is een kroon voor haar man. Oké, que men die amo por, laat ons als het ware broma mesmo so, é sungo ta kumi, nando bisa, quando bisa palavra trove? Eu tenho palavra de visa. Tras de cada, quanto Ana? Tras de cada. Tras de cada homem, a progressar tem mulher valente su tras. Dus we kunnen met andere woorden zeggen dat een man een beetje kan opscheppen met zijn vrouw. Want zoals de gezegde zegt, achter elke man is een valente, is een moedige vrouw die hem ondersteunt. Juist. Maar mire, que é um broma, mas uma emuego de sutra, sorry. No ting maneira de. De verdade? Dus de man kan opscheppen of zich goed voelen, want er is geen enkele vrouw zoals haar, zoals hij heeft. Esse provérbio de visa, quem poranye? Emu virtuoso. In Spreuken, wie kan haar vinden? So, ora banha algo de bal mascurubi. En wanneer je haar vindt, dan heb je iets gevonden, dan heb je
iemand gevonden die meer waard is dan edelstenen. Juist, pero contrario, una esposa, un mujer contrario a vos, ¿qué te hace? En het tegenovergestelde nu, in een tegenovergestelde vorm, Esta causa vergüenza y esta manera putrimento de hueso. een niet virtueuze of goede vrouw is dan iemand voor haar echtgenoot die hem voor schut zet of is als een ziekte in zijn botten. Vervelo, vamos com o provérbio 21, você tem provérbio toch, versículo 9. Mira, tempo está acabando aqui. We gaan nu naar Spreuken 21, Juist, versículo 9. vers 9. Spreuken 21, vers 9. Mio biba de esquina ribadak, ku biba de caso to ku umue pleitador. Até te avise. Vervelo. Nós mira hoje. Dimo was het. Nós acaba puntre dama na den comienzo. A mim corrigir essa puntre dama na den comienzo. Kiko te We hebben de vrouwen aan het begin gevraagd. Kiko te arma die mais poderosa que não tem. Wat is het meest sterke wapen die een vrouw heeft? Ina bisa lenga, outra En bisa wat zeiden boca. de vrouwen? De tong of de mond. E nós se contento awe que a gente te En we zijn- reconhecer. We zijn blij vandaag dat de vrouwen dit erkennen. Ja, so ayer den tema nós comendamos a reconhecer nos fallo. Want gisteren in dat thema hebben wij als mannen onze fout ingezien. E nós pedir Deus perdão caminho nossa falha como para exercer a tarefa diante de ambos. En we hebben vergeving gevraagd aan God dat we de mist in zijn gegaan met het uitvoeren van de taak van de man. E awe Deus também pe parte de moenang. En vandaag richt God zich tot de vrouwen. Dus moe er is een jobo bibari waskina die undak. Dus de tekst zegt, je kan beter op het hoekje van een dak wonen. Você com incômodo é coisa tá, riba hoekje de undak, kasi pa bo kaifu de dak. Zal dat praktisch zijn? Zal dat comfortabel zijn? Je kan er praktisch ervan afvallen. Ja, is bo po kibra bo weso na bo per mio é sim. Que caso como é pleita do essa Je kan makkelijk neervallen en iets breken dan in een heel huis wonen met een vrouw die altijd ruzie maakt. Da Bijbel de bise, versículo 19. De Bijbel zegt het. We gaan nu naar vers 19. Que de visa? Di 21 mes? Sí, sí. Mio biba den desierto, ku biba junto ku umue pleitador y rabiado. Alright. Que me ora bewaken we king botanje den deserto. Dus wanneer je nu deze tekst bekijkt, wie vind je in het woestijn? Oké, scorpion. Oké. Schorpioenen, Culebra venenoso. giftige slangen, Liesenbeen, duizendpoot. duizendpoot. Então, é bisa melhor biba den deserto que me de besen com o picavo. En de tekst zegt, beter woon je in de woestijn waar zulke beesten je kunnen pijn doen. Que de casca me. Vou stop, é pleite doira. Dan in een huis met, oh jee, maar nee, liever niet hoor. Awo waka wo, er moet weten que de pleite. Proverbio 27:5. Que de bisa. En wanneer, we gaan nog een tekst lezen, Spreuken 27:15. Wanneer een vrouw constant ruzie maakt. Que de bisa, com het papier. Wat zegt de Bijbel daarover? Lecmento constante riba un dia di hopi aguacero. Y umue pleitador tamescos. Wak. Nou, Imaginava we conchi butai bouw, toch? Het dak te stel lek. je voor dat er nu dus een kom beneden hangt, of is, Het dak te lek. en de dak lekt, Dus het een buraco. omdat er een gat is. En dan kon lek de zon or kai ding conch. En hoe klinkt het steeds wanneer de druppel lekt in de kom beneden? Het is dat tak. Je hoort Tre steeds otro, het tak, geluid. tak. In dat moment dat we de kans hebben, kan we gewoon weer tak. Op een gegeven moment word je er zo moe van. Que me dat tak, gente rora. Dus het blijft maar lekker.
Constant. Dus is zo niet. We zeggen probeer Luisa. Lekmento constante ribondia die hopi awasero. Dus daarom zegt de Bijbel, een druppelend lek op een dag dat het stortregent is net zo erg. En toen in de wisa we gewoon een tiki awasero. No, hopi awasero. En het zegt niet een beetje regen, maar een stortregen. Kijk je de racket, de hinder racket, Dus het blijft maar doorgaan en doorgaan en doorgaan. En toen wisa we i weer pleiten door te komen. En een ruzie makende vrouw is hoe? Mes kos Salomon de Visao. Mengo da, Het en is do otro. hetzelfde, zegt Salomo. Mengo. Awo. Nós ben je een part importante, maar nós bij rond af. Nu dan, we bereiken een belangrijk onderdeel om af te gaan ronden. Oké, we zullen hopi bia, pa nós bij sera, we zullen hopi bia. Heel vaak, voordat we gaan afsluiten, heel vaak. E moeda bisa wel bosa maha je hamber di misonyo i bosa maha je lokimita kiekawa. Heel vaak zegt de vrouw, ik heb mijn droomman gevonden, ik heb alles wat ik wil, heb ik al. Corabon. En nós estudando a rol di ende moe dingen En we hogar. bestuderen vandaag de rol van de vrouw in het huis. Kami lo que nós também lezen o que também tá tarefa de ende moe, no lubida. Dus wat we nu zo meteen gaan lezen, is ook een rol van de vrouw. Oké, lezen pa mi man. Ojo, ko akito aram. Lezen pa. Rumang muenan, ora te trata di nan trabaho, no mester bisti panya kutahasi ng parse imaginan, paspanta e wara-wara ng... Ana, vamos estar. Wardi e maishi. Oké. Geliefde dames of vrouwen, wanneer het gaat om hun werk, moeten ze geen kleren dragen die je laat lijken op een schrikpop om de vogels weg te jagen. Ja, schrikpop. Kom maar. Mi sa ta ko una hermana vai sair que palavra aqui. Ik weet niet waar zuster wij deze woorden vandaan. Ja, het is verdad. Pessoa nanting ding maishi toch? E vel di maishi. En dan moet een spanta para. Maar het is waar, want in het veld van mais bijvoorbeeld zetten ze een pop van riet en zorgen ervoor dat de vogels afgeschrikt worden. Juist, kiko mas is visa. Tamat gratificante panang esposo iyunan miranang de un traje moderna y bon ajusta cupa visitante ng simple of extranjero nan. Het is beter, het is erkennend voor hun echtgenoten en kinderen om haar te zien in een moderne en goed gevormde, dus goed aangepaste kleding. Ook om bezoekers om simpele bezoekers of vreemden. Juist, pessoa die kom, dan te prefera. Oké, dan heb je een paaienetje, pessoa tal italiana de bien nos cas. Oké? Want vaak is het zo dat, laat me iets netjes aankleden, want we krijgen bezoek. Juist, of meeting bij een fiesta die tal persona. Of ik moet naar een bepaald feest van die en die persoon. Eu zie ik beter bonita, eu zie het ole, douche, fragancia. Dan ruikt ze wel lekker, dan zien haar haren er wel mooi uit. Eu zie je paie te adequat. En de kleren zijn gepast. Pero pa e casa e yunan si shawa met de boom. Maar voor de mannen en kinderen dan is een simpele jurk voldoende. Oké, kiko maar sige visa. Alguna esposa y mama ta pensa kuno ta importa ko ng bisti ta ora nan ta hasi ng trabaho y ora nan ta wardo mira solamente panang esposo iyunan. Sommige echtgenoten of moeders denken dat het niet belangrijk is hoe ze gekleed zijn wanneer ze hun werk aan het doen zijn. En ook wanneer ze gezien worden
door alleen hun man en kinderen. Pero, nanta hopi particular pabisi na mes na gusto, pawo di esnang kun noti reclamo special ribanang. Maar ze zijn wel specifiek. Kijk. Oké, maar ze zijn heel kieskeurig om zich te kleden om andere mensen, dus de ogen van anderen aan te trekken die geen speciale band heeft met haar. Correcto. Na nota más apreciable estima y amor de esposo y yunang who is nan de extranjero nang of amigo nang común. Is het niet van meer waarde om de estima? Liefhebbers. Is het niet meer van meer waarde om je liefhebbers en geliefde man en kinderen dan de simpele vrienden of vaste vrienden? E felicidad de esposo y yunang meester ta más sagrado para cada esposa y mama who es un de otro. Amen. Het geluk van de man en de kinderen moet heiliger zijn voor elke vrouw en moeder. Voor elke vrouw en moeder dan voor een ander. Juist. Tremendo. Que me andi, ok, vai rápido, so hoje sim nós temos vai. Ok. Dus de outra palavra. Dus met andere woorden. Wacht, agora bom, aqui nós estamos falando de vestido que te passa segundo a escritura, sim. Dat is een broek. Maar hier hebben we het nu natuurlijk over een kleed die zich wel past met de Bijbel. Ja, dus aqui não, hermano, vai indo papiando com gente nan di mundo. Zoals Ellen White praat niet met mensen van de wereld. Bijbel tampoco no papi di gente nan di mundo. En de Bijbel heeft ook niet tot de mensen van de wereld gesproken. Agora para ver die vestir moderado, decente, que te passa como venen de servir Dios. Wanneer het spreekt over kleding, dan praat het over kleding die gepast zijn voor een christelijke vrouw. Ok, dan mire, se aqui rapidamente, hopi mama te quer que tu costa bom suficiente para vestir in casa. Ik lees het even snel. Heel veel moeders denken dat alles goed is om in het huis te dragen. Seja que te hopi sushi e de mal estado. Zelfs al is het heel vuil en in slechte staat. Pero pronto não te perde an influência riba e família. Maar heel snel verliezen ze hun invloed over hun familie. E muito não tá assim comparação entre e pai de na mama e es de outro ende. Want de kinderen gaan dan vergelijkingen maken tussen de kledingen van hun moeder en die van anderen. Que tá bisi na maneira profilítico, dus netje, profila netje. Dus die zich kleden wel op een nette manier. E respect pa eigenlijk de bira mais débil is die mama. En het respect naar de moeder toe wordt minder. Juist, que me andi nós também aqui na parte vestuário também é muito importante dentro caso aqui. Dus we zien ook dat de rol van kleding ook belangrijk is. Juist, que men nós não pode negligerar nada de aqui, como dama. Dus we kunnen geen van deze dingen voor vanzelfsprekend nemen. Meester mantiene e corpa, saúde, assim bom exercício que você não. We moeten het lichaam gezond houden, dus beweging en je dingen doen. Tiene bom mes neti para boa esposa, também een tarefa. Jezelf mooi houden en maken voor je man. Agora bom, ta esposa, ta corona di esposo. Denk eraan, de vrouw is de kroon voor haar man. So aqui, Isaías 3:9. Desculpa me rapidamente, meu irmão. We gaan heel snel naar Isaïas
3 vers 9. Até ele screen aqui, nós pawake. E expressão riba ng cara ta testigua contra nang. Nata proklama ng pika manera Sodoma. Na notas conde. Ay dinang pasombra ng a 13 maldad riba na mes. Kama é expressão de nan cara ta. Ito bisa aqui nang ta testigua contra nang. Dus hun gezicht vertelt al, vertelt al openlijk vertellen ze wat voor slechte dingen ze doen. Ja, dus Aan hun gezicht is te zien dat ze slecht zijn. Correcto, dus het comienza na onda pa ding. Het straalt uit pa fo. De verdad? Want waar begint het? Het begint vanuit binnen en het straalt uit naar buiten. Oké, dus het bisa kinang, het bisa, Provérbio 31:30, ser atrativo te engañoso, es decir, bij focus, iba solamente parte pa fo. In Spreuken 31:30 zegt het, ser atractivo te engañoso. Elegant zijn is alleen maar uiterlijk. Y boniteza da vanidad. Wow. En schoonheid verdwijnt. Maar hueco dat teme Señor. Maar een vrouw die diep ontzag heeft voor de Heer. Esse lo guardo elogia. Zij wordt geprezen. Agora sem que men, não, me teme Señor, me está claro que men die kom guta para shawa met bom. Dus ja, ik doe maar dit jurkje aan en dat is ook goed. Nee. Pa sombra jading et sali pa fo. E boniteza jading te boniteza ja fo. Want de schoonheid van binnen die straalt uit naar buiten. Ite sei tambe met de beesten, de verdad? En dit zeg ik dus. Alguém lo visami online, pero Steve, maar kere te corazon te ko. Maar sommigen online kunnen vast wel zeggen, maar Steven, ik dacht dat het hart alles is. Juist, verdad, het comienza dengue corazon promesa Samuel 16, versículo 7. Klopt, het begint inderdaad in het hart, zoals de tekst. Pero voor de corazon te sali turcos, de verdad, y me te sali con andante. Uit het hart komen de zaken van het leven. Juist, dus lijn moet de sagriba schrijven, no será gune. Wake de visa. Turcos te conecta junto. Pues ora dus bon neglixa. Ik zet het nu op het scherm. Ja? Ja. Turcos te conecta junto, pues ora bon neglixa un cos eta hiba na e otro cos tambe. Maar gaan we daar De citaat zegt, alles is met elkaar verbonden. Dus wanneer je het ene negeert of afwijst, zal het ook leiden naar andere dingen. Juist, que me no tiene excusa venuti, no, te corazón, que me es por verdad, te tengo Het que is geen corazón. excuus. Ja, Klopt, je moet naar het hart kijken. Ese te primeiro lugar. Dat is de eerste stap. Pues e boca te papi voor die abundância de corazón. Want uit het mond komen de zaken van het leven. Juist, pero te conecta, en te separa. Het is verbonden met elkaar. Ok, nós vamos clausurar a noite que meu versículo que nós cuida em Provérbio. En om af te sluiten, lezen we dezelfde tekst waar we mee begonnen zijn. Provérbio 31:10-12. Miro man Ana Poleseba nós por sluit kunnen. Spreuken 31, 10 tot en met 12. Que te avisa. Waarom? Ok, tremendo. Dale vai, tranquilo. Geen haast, hè? Provérbio quanto? 31, 10-12. Ave noite. Aqui. Ja. No calumnia, no 31. Juist. Mujer virtuoso, quien por ahí, para sombra etabal mucho más curubi. Corazón de su esposo te confía en él. Y su esposo lo no tiene falta de ganancia. Nunca. Está así bon a su esposo y no está malo. Tú redienan de su vida. Amen. Te busca lana y lino. Y Está bom. Tina, ok. Juist. Dank. Agora, nós também clausurar que pergunta a nós. A noite nós vai oração para nos damanan
Kuta. En we gaan afsluiten met een vraag. En we gaan ook bidden speciaal voor de dames. Tour están kuta buscando un esposo. Voor alle die ook op zoek zijn naar een echtgenoot. Pa Dios po ayuda nan ta emuwe virtuoso. Promeco nang haya un esposo. Dat God hun helpt om een goede vrouw te zijn voordat ze de goede man ontmoeten. Panampo permiti Dios preparanang pa ora ng topa kunang bruidegom. Pa Sorry, ayuda ik heb Dios. het even gemist. Ja, pa ayuda panam permiti Dios ayuda nang te bom prepara. Dat ze God toestaan, zodat ze goed voorbereid zijn. Juist, promeco ng topa kunang bruidegom. Voordat ze met hun bruidegom ontmoeten. Pa edama ng porta muwenang kuta teme Dios. Dat de dames vrouwen kunnen zijn die vrees hebben voor God. Kaminda espos of e homer kulo bij kaso kunang. Zodat de man die met hun zal gaan trouwen, Por confia ribanang. op hun kunnen vertrouwen. Y pesnang ku ya kava te casa, nanda ding un matrimonio kava, no importa En quanto voor hay. degenen die al getrouwd zijn, in het huwelijk zijn, maakt niet uit voor hoeveel jaar. Panang tambe wor por ser permiti Dios convertinang de un mue virtuoso. Dat ze God mogen toestaan hen te bekeren tot een virtueuze goede vrouw. Y luego pondré me Steven, pero sina mita, komita si waru transforma. En je kan jezelf afvragen, maar zo ben ik. Hoe kan ik dan getransformeerd worden in iets wat ik niet ben? Y Dios te dice, ¿acaso tem algo imposible para Señor? En God zegt ons dan, is er iets onmogelijks voor de Heer? Señor di purbami dinge sakeo. En God zegt dan, probeer met mij. Ele bisa tambe miljonan dunami bo corazon. Hij zegt ook, kinderen, geef mij jullie harten. Dus awe nochi e dama nang sitin dama nang junto con nos awe online via de chat. Laga nos saku bo kepa nos a oração special babo. Dus vanavond als er dames zijn die graag hiervoor gebed willen, Juist. laat het alsjeblieft weten. Laga nos sapos nos te bij resa awe nochi pa nos dama. Want we gaan speciaal voor de dames bidden vanavond. Oké. Tiro matin dama na ki denga awe nochi. Uto bisa nos kepa wende amu resa pa nos awe nochi. Zijn er dames vanavond die dit gebed willen? Oké, de parse sim. Nós estamos mira também tem a comissão visa. Oké. Meerdere in de chat. Juist, nós temos que reconhecer dama, tem caminho nós, ja, a mim tem não de visa, pero cada de nós me por realizar para nós mesmos. Verdade? Si nós, We hoeven het niet met veel woorden te zeggen, maar we moeten het wel beseffen. Juist. Oké. Nós também reza, não sabe se Ana, não sabe se Romar Genis tem? We zullen gaan bidden. Zuster Anna, is broeder Argenis er? Oké, si não tem, anterior mensagem Ja, tem. meteen, no? Hallo, meteen. Não, ik ben Argenis tem. Oh, Argenis. Steven, Sim, para você oração pe dama não. eigenlijk, ik ken dat, e dama, has je oração pe dama na. Oké. Broeder Argenis zegt eigenlijk wilde ik dat de dame bidt voor de dames. Juist. Wij lagen aan als je oração pa. Oké. Dama nang, je damita nang, je wobe nang awe. Oké. Ik wil zuster Anne laten bidden voor de dames, de jongeren, allen die gebed wensen. Oké. Ora, nós está referente ora aí. Para nós por bij de oração ora aí. Laten we dan eerbiedig zijn, zodat we in gebed kunnen gaan. Yes.
Yes. Ok. Nós estamos reza. Amém. Senhor, te mira tu repetição. Alhamdulillah. Senhor, te mira turcos que nós sentar com ele. Pues nós estamos 13. Essa aqui não, dilante, Senhor. Ja, nós estamos reza. Tata Santo, Tata de amor, humildemente. Zie al onze gebedsverzoeken en wat er allemaal in onze harten zijn. Onze Heer Vader in de hemel. Nós estamos delante do trono para agradecer para a palavra. We komen voor uw troon om u te danken voor uw woord. Tata, awe nós que tem a característica de virtuoso. Vader, vandaag willen wij de karakteristieken hebben van een virtueuze, goede vrouw. Tata, abosa, tur e conflito nan com nós está passando, tur nos prueba nan, tur e falta de carinho que quizás nos portim, tur e falta de fé. Vader, u kent onze conflicten, u weet onze uitdagingen, u kent al onze problemen. Pese awe tata nos está apresentar tur essa aqui nan dilante do trono. En we brengen dit allen voor uw troon vanavond. Senhor, nós está suplicando para ajudar-nos. Heer, we smeken u om ons te helpen. Ajuda tu é muito chiquito, nan, é jovem, nan, é muito solteira e casada. Help alsjeblieft al de kleine kinderen, de jongeren, ook de volwassen vrouwen, getrouwd en alleenstaan. E também não divorciados, Senhor. En ook degenen die gescheiden zijn, Heer Vader. Turco tem dolor, turco porta sofre no momento nan aqui, tata. Ieder die pijn heeft, of die aan het lijden is op dit moment, Vader. Turco tá marraque cadena de inimigo que não por sair for de vício of e coisa que não acostumbrar com ele mundo. Allen die vastzitten, die vastgeketend zijn aan een verslaving of een zonde, waar ze niet los van kunnen komen. Pero Senhor, nos está corda riba bo palavra. En Heer Vader, we herinneren uw woord. O abo avisa, acaso tem algo impossível para mim? Dat u zelf zei, is er iets onmogelijks voor mij? E de mesmo roceia Jesus avisa, En in hetzelfde adem zegt Jezus ook, mi não avisava se bo querer lo bo mire glória de Deus. heb ik u niet gezegd dat als je gelooft dat je de glorie van God zal zien? Porque ao Senhor nos está querer que o abo por cambia e transformar nos vida nan. Daarom geloven wij, Heer, dat u onze levens kan veranderen en transformeren. Sana nos mente e nos culpa. Reinig onze gedachten en onze lichaam. Para assim o Espírito Santo pode morar de nos mente. Zodat uw Heilige Geest plaats kan vinden in onze gedachten. E para nos culpa por ter tempo limpo, santo, caminho Espírito Santo que habita em gente. Dat onze tempel, onze lichamen de tempel mogen zijn. Pesitata nos apresentar tudo romano buena ribesum. Daarom brengen we elke dame voor u. Tudo es nang rond mundo, Senhor. Ook degene rondom in de hele wereld. Para sombra pa abo e gente buena tá delicado e especial. Want voor u zijn de vrouwen speciaal en kwetsbaar. Pese nos está agradecido, tata. Daarom danken wij u, Vader. Para tudo lo que bahasi, lo que você está haciendo e lo que vai seguir assim, de vida de cada ser mulher e mundo aqui. Amen. Voor alles wat u heeft gedaan, doet op dit moment en zal gaan doen in het leven van ieder en elke vrouw vandaag de dag. Pese tata, nos está bimbo delante como evas pachi pa abo por baiene cu turbo virtud na.
Amen. Daarom komen wij u vanavond, Heer, als legerfase, zodat u ons kan gaan vullen met alle virtueuze karakteristieken. Bendicionar cada mulher. Kutam je vrouw de school, mama, casa, irmã. Zegen elke vrouw, zij het een lerares, een moeder, een vrouw. Pa assina, pa assina nos por queda obediente na e guia de vos Santo Espírito. Zodat we gehoorzaam kunnen blijven aan de leiding van uw Heilige Geest. Nós está agradecidos, Senhor, para escutar nossa oração. We danken u voor het luisteren naar ons gebed, Heer. Esconde-nos de Jesus. Schuil ons in Jezus. Schuil ons in Jezus naam. Nós está pedindo aqui de nome amoroso poderoso de nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amém e amém. Dit vragen wij in de almachtige naam van onze Heer Jezus. Amen en amen. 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 Comigo não, para nós para mim passei a palavra para a irmã Janine. Essa que eu me quero dizer em closing. Zie? Voordat ik het woord geef aan zuster Janine, wil ik dit nog zeggen. Juist. Se tem week te bisa minota casar. Als er een vrouw is die niet getrouwd is. E ho bisa però come porta virtuoso euro di chi valore ding. En zich afvraagt, oké, hoe kan ik dan een goede virtueuze vrouw zijn? Wat voor waarde heeft het? Cargo pro me esposo de Cristo Jesus. Denk eraan dat je eerste bruidegom Jezus Christus is. En door het virtuoso bota corona Jesus de forma aí. Dus door een virtueuze goede vrouw te zijn, ben jij de kroon van Jezus Christus. E lo papi bom di Cristo door die bobida. En men zal goed spreken over Christus door jouw leven. Ja, esposo Cristo da tua esposa. Amen. Want Christus is je bruidegom. Amen. Yes. Amen. Anto Steven, Yes. ik heb een commentaar erbij. Yes. En ik wilde ook een commentaar geven. Ik denk mulher nang dingen Zoom aqui que bij mira nos of te mirando nos online. Als er vrouwen zijn die ons aan het aanschouwen is online. Que ainda no a casa com Jesus. Die nog niet getrouwd zijn met Jezus. Es decir, que no a aceptar Jesus como nan Salvador personal ainda. Met andere woorden, die Jezus nog niet hebben aanvaard als een persoonlijke redder. É chamada de Deus está riba bobida awe. De roeping van God is op uw leven vandaag. Bijbel de bisa awe te bon nobo. De Bijbel zegt, vandaag is het goede nieuws. Awe te dia de salvação. Vandaag is de dag van redding. E se awe boa escuta é voz de Deus, mulher. En als je vandaag het woord van God hebt geluisterd als vrouw. Aceptar é voz de Deus, awe. Amen. Ik hoorde het niet. Aceptar é voz de Deus, awe. Aanvaard het woord van God vandaag. Tem oportunidade, Pabo, como mulher. Er is een mogelijkheid voor jou als vrouw. Dia 30 de março aqui, se você entregar a vida completamente na Cristo Jesus e casa com ele. Om op 30 maart aanstaand om je leven volledig over te geven in de handen van Jezus Christus en met hem te trouwen. Derando a vida bieu e salir Door je de morto oude para leven- vida. Door je oude leven te begraven Juist, die passa para morto para vida, de escuridade para luz. en overgaan van dood naar leven, van oud naar nieuw leven. Dingen oude dan bautismal. Door te dopen. We tomar contato com minha persona of com Steven e nós lo hace tramite não passa isso aqui possível. Amen. Je kan persoonlijk contact
opnemen, zij het met mij of met broeder Steven door middel van deze nummers, zodat we dit proces voor jou in gang kunnen zetten. Amen. Amen. Dank u, Roman Argenis. Roman Janine. En dan, zuster Janine. Amen. Dank u, Roman Steven, voor tremendo mensaje. Dank u wel, broeder Steven, voor de goede programma, voor de goede boodschap. En dan dank je também aan Tiffany voor het vertaal. Ook dank aan de vertaler, in dit geval Tiffany. Mita querer agora aqui, nós está será por nesse mita, Rubens Pisami. Nós será com cantica tema. Acaba pergunta. Voordat we echt afsluiten, zullen we afsluiten door eerst te zingen het themalied. Zijn er nog vragen? Dan de vragen, toch? Ja. Er waren vragen. Yes. Pero será que cantica tema por mij. Ana? Ja, hermano. Daarbij kan. We gaan afsluiten met het themalied. Nós também canta. Mitum parte feliz de familia de Dios, lavada en fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro, mita parte de familia, familia de Dios. Lobo tende nos tabisa, rumanang akinang, tapasonos tu familia, y nos turta uni. Ora unta sufriendo, nos turta sintie, y de en cada victoria, nos turta goza. Mitum parte feliz de familia de Dios, lavada en fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro. Mitum parte de familia de Dios. Die casa de pobre, pe palacio de rey, minta más un extranjero, canto novo mitin. Riqueza eterno, su poder ta de mí. Minta digno de nada, malabase a Dios. Mitum parte feliz de familia de Dios, lavada en fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro. Mitum parte de familia de Dios. Dank u, mama Anna. Dank u wel, zuster Anna. Nós vai seguir na pergunta now. We gaan door met het vragenronde. Ok. A primeira pergunta estava De eerste vraag was. Minha pergunta está agora, zomaar een mulher pleita? Mijn vraag nu is, maakt de vrouw voor niks ruzie? Is het zomaar? Ok, me contestai para mim, isso é a minha rumar que contestar de dois.
Oké, laat me poner zien que no te turbete zomaar. Oké, het is niet altijd zomaar. Ja, se nós agora Genesis, a gente diz bij een rato, Genesis 3. Als we herinneren in Genesis, Oké, Genesis 3, dus bij een rato. hoofdstuk 3, Versículo 16. vers 16. Ito bisa iemoe ela bise. Lo mi multiplica ma sho hopi mes bodolo na ora di parto kudololo wanya yu. Toch bo deseo lo tapa bo esposo e lo manda ribabo. Ok. Se mi pare che nang, ito bisabo. Als ik hierbij stilsta, zegt het. Deseo de emoe tapa esposo. De verlangen zal zijn naar de man. Oké, dingen thema de thema que me tinha, pero ma bule over. De bina tempo. Dit kwam ook voor in het thema, maar ik heb het overgeslagen door tekort aan tijd. Caminda sister white papi di e hombo nanku nan casta manera quando in inglese devi borden. Waar zuster Ellen White spreekt over het huis dat voor de mannen als een last wordt genomen, wordt ervaren. Niet last, het is meneer borden, men moet llega in na meneer hotel. Wat llega de hotel, boek uit salibai. Oh, als een hotel. Dus dat het huishouden of dat het huis gezien wordt als een hotel. Juist, en toen kita pasa emoe, dan muriendo di atención. En dan je atención. En wat er gebeurt is dan de vrouw sterft af door tekort aan aandacht. Juist, en toen zei de pone door con su deseo para su esposo. En doordat haar verlangen naar haar man is. Esta busca atención is en no pone de otra manera om ze pleiten. En ze kan haar aandacht niet vinden, ze krijgt de aandacht niet dat ze verlangt. En dat kan ervoor zorgen dat ze ruzie zoekt. En de hermano vai ter een hoop gente homem dan te culpabel in caso aqui. En zuster White zegt dat heel veel mannen hiervan schuldig zijn. Juist, emoe no tin bij pleiten en toen bij hoe ze ook om excuus. De vrouw moet dus niet ruzie maken als excuus. Juist, pero aceita je causa nan si. Maar dat is wel één van de redenen. Até we zeggen die citaat again. There is a tendency for the husband to feel free to go out and come in his home more as a boarder than a houseband of the family circle. Hierop kunnen we de citaat zien dat er een neiging is dat de man zich zodanig vrij voelt om uit en in te komen als in het huis alsof het een hotel is, dan echt als dat hij komt als man en hoofd van de familie. Ja, dus je zei dat, para mí wanneer ginang, je zei dat een gerazonen tambe timbe como te pleiten. Om het hierbij te houden, dit is een van de redenen vaak waarom de vrouw dan ruzie maakt. Ja, se te busque, dus de desejo de você esposa, de busque de forma aí. En omdat haar verlangen dus naar haar man is, zoekt ze aandacht op deze manier. Pero carabon dame, sei, no tu excuse para você seguir de coi, so Dios também para mim después. Watch out. Maar let goed op, dames, dit is geen excuus om dit voor te zetten. God zal ons aanspreken hierover. Yes, oké, laat me passen. Jore siguiente, ministro Marquinhos, me saguta. Está ready, en jore para contestar siguiente. Oké, dank je. We gaan naar de volgende vraag. En broeder Argenis zal dit beantwoorden. Oké, dan vou contestar a pergunta E. Ele duas perguntas, tá? Mulher conecte e tem sua curva para sua casa e seu lugar. Toch een homem daarbij busca outro iPhone. Oké. De volgende vraag is: wanneer een vrouw zich goed kleedt, zich netjes houdt voor haar man, toch is het zo dat de man dan buitenaf
toch aandacht gaat zoeken bij andere vrouwen, hoe zal het zijn voor die vrouw? Oké, tremendo pregunta. Goeie vraag. Está começando a escuchar me bom, de auto aqui. Horen jullie mij goed? Ik ben nu in de auto. Bom, você entendeu um tique estranho assim, mas não se entendeu assim. We horen je wel, maar niet helemaal. Oké, bravo. Oké, nu is beter? Sim. Is het nu beter? Ja. Para me ouvir? Sim, tremendo, hoje. Ok. Steven, mi non ti mi hai perguntato come, però vou ler essa Provérbio 31:30. Ok, Provérbio 31:30 bem. Oké, vamos ver Ik ben aqui. de Bijbel nu niet bij, maar kan je voor mij Spreuken 31:30 voor mij lezen? Ja, vers 30. Juist, ser atrativo. 30. Ser atrativo está engañoso y boniteza da vanidad. Mas hueco que teme, Senhor, esse lo guardo elogiar. Ok, tremendo texto, no? Oké, goede tekst, hè? Então, nós também com o contexto de pergunta que a irmã assim. We gaan het nu in de context zetten die mevrouw heeft gevraagd. Pero lá nos bisa, é mulher tá tendo o mais atrativo, verdade, tá de todo possível que é por ter é homem lá nos bisa feliz. Laten we zeggen dat deze vrouw tot het uiterste moeite doet om zich zodanig mooi te maken of mooi te zijn voor haar man, om hem te behouden, om hem gelukkig te behouden. É mulher, meu irmão, estimado, não mais tá atrativo para é homem, então se turcos bom para é homem, simplesmente para é homem só. Sorry. Ripeti a trove. É mulher, não mais tá atrativo e assim bom para homem, um mulher virtuoso para homem, tem não como para é homem só. Dus een vrouw moet zich niet alleen mooi maken en goed doen om. Voor de man alleen. Het bereikt niet tot daar. Die komt zo. Se é mulher não tem temor de Deus, se não teme Deus, se não estima Jesus no primeiro lugar. Want als de vrouw niet God eert, dus Jezus in haar hart heeft op de eerste plek. En também assim turcos para lá nos pisa agradar é homem. Gaat ze alles doen om zeg maar de man zich goed te laten voelen? Sem temor de Deus, então logo que também passa tá, é também sinto que é que tá com laste tá, peso para mim é casamento vida aqui. Zonder de vrees van God en het gaat lijken alsof dit meer een last is, een zware last in het huwelijk. É decir, maakt niet uit hoe dat ten bomes bompa é homem of dat trata de as turcos bompa é homem, se bonota se para Cristo da embano. Met andere woorden, het maakt niet uit of je dit doet, of je alles doet om hem te behouden, om hem gelukkig te behouden en jezelf zodanig mooi maakt of mooi houdt. Als je dit niet doet in de eerste plaats voor God, dan zal het voor niks zijn. Juist, mas o que está passa, se você não está bom, de Gênesis 3, Als je goed merkt, sim. in Genesis 3, Deus apone juízo tanto de homem como de mulher. Heeft God een oordeel gezet, zowel op de man als de vrouw. Que men dit Deus não vai waque ora e com bom Eva tava tá promete la peke com Adam. Dus God ging niet kijken hoe goed Eva was voordat zij zondigde. Turcos também de balança cerca Senhor, tanto é bom como é malo. Alles komt in balans bij God, zowel het goede als het slechte. Então, Ezequiel capítulo 18. En in Ezekiel 18. É também sabe se na promessa tava assim bom, é decir, bota praticar justiça, pero depois para stop de praticar justiça. Zegt het aan het parafraseren. Stel als je het begin alles goed deed of alles in gerechtigheid deed.
Sí, después que me va a stop de practicar justicia y va a volver a hacer maldad, es con En daarna een bent promena en gestopt no te met, conta. en daarna bent gestopt met het uitvoeren van rechtvaardigheid en over bent gegaan tot het kwade weer, dan zal al het goede wat je hebt gedaan van geen nut zijn. Exactamente. Es decir, bonota mujer virtuoso solamente para el hombre, sino para Cristo na primer lugar. Dus je bent niet een virtueuze vrouw voor de man, maar in eerste plaats voor Jezus. Vamos ser seguido de mujer virtuoso todo el día en die bebida. Je moet een goede virtueuze vrouw blijven alle dagen van je leven. Na primer lugar para Jesus. Aan Jezus ten eerste. Si el hombre que va con otra mujer, Dios está también delante de juicio. Als de man wil gaan met een andere vrouw, zal God dit ook in het oordeel naar voren Pero halen. abo como mujer sigue teme Señor. Maar jij als vrouw blijft God vrezen. Amen. Amen, tremendo. Dank je pa. Contesta. Espera que acomodee. Antwoord. We hopen dat de persoon antwoord heeft gekregen op hun vraag. Ya nos tienen dos preguntas más. La laatste dan te quiere. Tiene una pregunta. hebben nu twee vragen. Una pregunta a que nana ku yang comprende misakar man por ampliar un tiki más pues de visa pero con si mi tengo busque pero visa anda tenminste aan de hand die kwapre tekst er man te punta essay. Er is een vraag gesteld door een van de zusters die zegt maar hoe moet ik het dan zoeken? Ik weet niet in welke context of naar aanleiding van welke vraag dit is gesteld. Kan je jezelf iets meer uitbreiden hierover? Alsjeblieft, Ami. No, eu pergunta assim, quero te avisar. This is the other one. This is papamento. That's the papamento. This is papamento. Ik hoor niks. Meta bij, wacht, meta assim, is uma pergunta mais aqui, Nana. Je pregunta. Oké, zie. Ik zal even antwoord geven, want ik heb de vraag gesteld. Dorco Steven Abissa, conosce busca, se nós não atenção na bom, nós busca na malo. Doordat Steven heeft gezegd dat als we niet de aandacht krijgen op de juiste manier, dan zoeken we het op een slechte manier. And the Steven Abissa, que te cita, ela busca cita, and ela busca para nós não vai busca, usa sabe como excuse para nós seguir assim, para nós temos Deus está nossa atenção revesak. En broeder Steven heeft dan de reden of antwoord gegeven door middel van de tekst van de citaat van zuster White. En hij heeft dan ook erbij gezegd dat we niet moeten doorzetten hierin. En dat God onszelf zal aanspreken daarover. Maar nu dan de vraag, hoe moeten we dan de aandacht zoeken? Precies. Com qual maneira correcta? Se não está em maneira correcta. Wat is de juiste manier om de aandacht dan te krijgen of te zoeken? Oké, laat me contesteren de vorm aqui. Oké, ik antwoord het op deze vorm. Oké. Se we ja, ik heb alle kiezen, se mindera. Nou, met ik was aan de mirando de pantalla tu vai. Toch? We zijn mirando el santuario. Zien we het heiligdom op het scherm? Ons dan meer, hè? Sim, oké. Juist. Dus, onde é pareja está ainda, het mira. Dus waar is het koppel daar? Wanneer dat? De mensen die pang, toch? Oké. Bij de tafel der toonbroden, toch? Oké. Dingen mesmo espaço, kiko wat in, altar de essência. In hetzelfde ruimte, wat heb je nog meer? De altaar der reukoffers. Juist. Inanta, kiko, oração não, de verdade? Dat zijn de gebeden, toch? Que te waarom mesclar com o de Cristo. Het wordt
gemixt met die van Jezus. Oké, dus kijk het dame tingo asi de quadro aqui sono studie mu virtuoso awe. Dus wat moet de vrouw dan doen? Omdat we dit als thema hebben van de studie. Wat moet de vrouw dan doen? Nosso studio segundo provérbio nanco emu no mese te pleite do. Volgens de tekst in Proverbiën hebben we geleerd dat de vrouw geen ruzie moet zoeken. Dus ora emu weer een besi usa e tempo pa forma pleito o pleita. Dus in plaats dat de vrouw manieren zoekt om ruzie te maken, Isso te ajuda a situação mais pior. dat helpt bij het verergeren van de situatie. E energia tá inquele de oração. Die energie zet je dan om in gebed. Dus oração tem poder. Want gebed heeft kracht. A want te queda na oração só, Maar je blijft niet alleen bij het bidden, confiando que Deus te vai fazer sua parte o de esposo. vertrouwend nu dat God zijn deel zal uitoefenen in de man. Porque que é pão que você parar na jei, que te palavra de Deus. Pak je het brood van God, het woord van God, E você explica ao esposo, ao futuro esposo, of gente, você explica que é o que a Bíblia te diz aqui. en je legt dan aan je man uit of de persoon, kijk wat de Bijbel zegt hierover. Juist, então você abre a palavra, você mostra, essa aqui te coisa que Deus quer. En je opent het woord en je laat hem zien, dit is het. Juist, para nosso matrimônio para progressar, we moeten sentir falta de atenção. Dus zodat ons huwelijk kan voortduren, hebben we dit nodig. Ik mis je aandacht. Juist, então você liga que você sentir falta de je. Je laat hem weten wat je mist. Juist, então dan tempo de seguir de oração. Verdade? En terwijl gedurend blijf je in gebed. Ok, recapitular. Pleitamento não te traz solução. Ruzie maken brengt niet tot de oplossing. Leidt niet tot de oplossing. Juist, não sabe lo que me contesta te suficiente. Ik weet niet of wat ik heb geantwoord voldoende is. Pero sei me para contestar para aqui. Maar dit is wat ik kon geven als antwoord. Ok, mas assim o Argenis quer añadir of het oké is niet? Ik weet niet of broeder Argenis hieraan wat wilde bijdragen. Oké. Oké. Agora Janine, sim? De Janine. De bisa assim, casar, não está interessado para cana com ideia caminho de Deus. De vraag wordt gesteld, stel mijn man is niet bereid met mij hierin te lopen. Pero cada vez está claro para algo que mi mes no puedo comprender. Maar elke keer klaagt hij voor iets dat ik zelf niet begrijp. Wanneer ik vraag dat hij zich uitspreekt, wilt hij dat niet. Ik zoek naar elke manier om niet bij hem te zijn. Wat is het laatste? Para evitar que colomitin kuhasi de algo assim na aqui. Om iets te vermijden. Que colomitin kuhasi de algo assim na aqui. Oké. Wat moet ik in zo'n geval doen? A pergunta está direct complicada. De vraag is niet per se gecompliceerd. Es decir, para me comprender bom, esposa tem persona com ela que não está mais interessada em questão espiritual, se me compreender bom toch? Dus zoals ik het kan begrijpen, de vrouw merkt dat de echtgenoot niet echt geïnteresseerd is in de geestelijke dingen. Sim, toch? Sim, assim na Argenis. Sim. Então, sim.
En persoon dat pondra eigenlijk, ja, kijk je de caso sombra, de manier die gaan niet attenderen que casames. Wat moet ik dan in zo'n geval doen, begrijp ik? Want ik kan niet dan omgaan met mijn partner. Dus esta bisa eka sata klaag pa algo que é mesmo não te compreende. Want de man klaagt over iets wat ze zelf niet begrijpt. De hora que pedir para papia en no que papia. En wanneer gevraagd wordt om het uit te spreken, vertelt hij het niet. Sí, es una situación tiki complicada, es una situación vervelend. Het is een vervelende situatie. Ja, oké, en ook bij papia, no obligele. Als de persoon niet wil praten, kan je hem niet dwingen. Als de eenaan de bij party wordt in de amber, maar je hebt te functioneren aan de Want daarin speelt de rol van de daarin speelt de rol van de man ook. Want wanneer we niet willen praten, dan praten we ook niet. Sí. Ahora, laten we lezen uit Pedro 3. Laten we nu heel eventjes naar 1 Petrus 3 gaan. Versículo 1, texto 3, mi casa, sí. 1 Pedro 3, versículo... En het is vers 1 tot en met 3. Ja? 1 Petrus 3, vers 1 tot en met 3. Oké. Na mesma maneira, vosso esposa, não é assim, toch? Juist. Ok. Seja sumiso na vosso mes esposo, não. Para se algum dinante desobedecido na palavra, não por guardo ganhar sem palavra para meio de e conduta de não esposa, não. Oké, laten we paren nou, Raad. Oké, we blijven hier even bij stilstaan. Sí, laten we para que tu na palavra que tu pisa. Door que na nota obedecido na palavra, se na nota obedecido na Cristo, so Cristo te palavra. Juist. Heb je het begrepen? Of wil pega? Wanneer het zegt over dat je man of dat de man nog niet gehoorzaam is aan het woord of aan Jezus. Juist. E gente que está desobedecido por pin na fé, pero através de algo. Diegene kan tot geloof komen, maar het moet door iets of iemand gebeuren. Através de conduta de esposa de caso aqui. Door de manier van zijn van de vrouw in dit geval. Juist. Agora, para nós porta prático de assunto que isso, como é que deve funcionar worden in vida real, Argenis? Om hier praktisch over te zijn in het dagelijks leven. Maar hoop ik ja eigenlijk, ora nós zijn in type situatie assim aqui. Wanneer we ons bevinden in zulke situaties. O ser humano riba somente que construir muralha de defesa. Wilt de mens een verdedigingsmuur opzetten. Dus é mulher, agora que também pensa que, ok, é homem não quer comunicar comigo, mas tampouco também atender com ele. Dus de vrouw zegt dan... nada te passa. Dus de vrouw zegt dan, oké, de man wil er niet over praten, dus dan ga ik me ook verder niet erover zorgen maken, want ik heb het keer op keer geprobeerd. Juist. Então, de caso que, ja, tinha parte que persona mesmo, bem claro que não é sombra, é uma mudança, se pare coisa que é muito mesmo te compreender, nem te compreender. En het gebeurt dan dat inderdaad dat er een onbegrip is, want de man doet dan dingen waarvan de vrouw zelf het niet begrijpt. Oké, agora se laga nos pisa, bota mira que bono tanhando a sua atenção de forma amo nota papia, eta será e que contestar. Dus je ziet dan dat je op die manier niet de aandacht krijgt die je graag zou willen, want hij praat niet, hij vertelt er niet over, hij is dicht. Wat denk je outra metodo no? Dan moet je een andere methode gebruiken. Tem um dicho da bisa assim aqui. Er is een gezegde. Assim para Deus,
lo que nunca va a llegar así. Doe voor God wat je nog nooit hebt gedaan. Pabo mira de Dios lo que nunca va a llegar mira. Om van God te zien wat je nooit eerder hebt gezien. De caso que você mira anya taba pula anya tabai bonta bin klaar jongen. In dit geval zie je dat jaren voorbij gaan en je komt niet verder met deze persoon. Pero quizás no aplicar correctamente Pedro 3. Maar misschien heb je niet op de juiste manier de versen 1 Petrus 3 hebt toegepast. Ja, pastor, ora é bom, primeiro Deus obra, maneira Deus que obra dentro matrimonio. Dus zo kan je God niet zien werken in je huwelijk zoals je dit zou wensen. Dus agora bom, pa coração de persona esposo por abrir. Want de hart van die persoon, van die man, kan openen. Om te passar bij palavra nam bruto of bonita como te dizer. Het is niet gebaseerd op je harde woorden of juist zachte woorden die je gebruikt. Het passar of het een combinação de boa palavra nam junto com o hecho nam de bom conduta dentro vida. Het is een combinatie van de goede woorden en een goede houding, goede manier van handelen of zijn naar die persoon. Então, ora Deus por obra milagre dentro é pessoa em sua vida para sombra Deus que usa abo como instrumento. Dan kan God werken in je huwelijk, want God wil jou gebruiken als de instrument. É decir, para me pôr tu na consejo aqui. Dus om dit advies te kunnen geven. Tigidita virtuosa normal para Cristo. Blijf een goede virtueuze vrouw zijn voor Christus. Assim lo que Deus avisa abo, assim. Doe wat God tegen jou heeft gezegd om te doen. Então Deus está assim para abo lo que kubono po assim para bom. En God zal voor jou doen wat jij niet voor jezelf kan doen. Niet para esposo. En ook voor je man. E sigue continuar de oração. En blijf in gebed. Mike abrir postere, por favor. Ok, Misael, tem outra pergunta? De que? Misael, de laatste? Ik heb de laatste, is nog twee bieren van Sobra. Sim. Tem paar conosco, não sabe outra pergunta não tá. Não, tem paar comentários. Sim, zo. Een zaku. Nog één laatste vraag. Waarschijnlijk zal dit de laatste zijn, want er zijn ook commentaren. Yes. Opmerkingen. Ja, exact. Ja, também se é uma nota cana ding é bom caminho da Christus. Maakt niet uit wat de vrouw doet, de duivel zal hem verleiden om vreemd te gaan. Waarschijnlijk is dat gewoon, wordt hij zijn nota een vraag. Sim, mas bem está gewoon een commentaar. Er is een commentaar dat als de man niet op het pad van God of niet het pad van God bewandelt, dan kan je alles doen wat je wilt, maar het zal geen resultaat geven. Ik weet niet of ik het zo goed heb begrepen. Ja, is hem de keer een commentaar, de zaak de keer een vraag om een partner te krijgen en om mee te trouwen. Moet je niet eerst vasten met gebed, dat God je de juiste man zal openbaren? Claro. Se te prometo que no me se hace, pero no estoy pensando. Dat is het eerste wat we moeten doen inderdaad. Zoals de vraag gesteld werd. Is vast door middel van vasten en gebed. Você não se mira dentro tema quanto divórcio tem. Want we hebben in de eerste thema gezien hoeveel scheidingen er zijn. Não por seu matrimônio tá malo. Niet omdat het huwelijk of om te trouwen slecht is. Niet por seu matrimônio tem maldição, não. Niet omdat het huwelijk een vervloeking is, nee. Juist matrimônio tem bendição dat Deus institui. Maar het is juist zo dat
dat een huwelijk een zegen is. Het is door God ingesteld. Juist. Het is hier bij jullie. Maar slechte beslissingen werden genomen. En toen eten je van een miseria, eten je van een divorce, eten je van een kandidaat die problemen. En deze dingen brengen tot scheiding en ontevredenheid en al het slechte wat het met zich meebrengt. Juist, de PC mes awe nos die een serie aki, seminario aki, pero soy. En daarom hebben we deze campagne, deze serie. De turco die gaan die casa Voor considera. iedereen die graag wil trouwen, die deze dingen dan, die rekening zal houden met deze dingen. Pues hermano, eu devia usar se botava a reis, me decora que devia 5B ou algo, eu devia usar double oração. Want ik kan me herinneren dat Zuster White iets heeft gezegd een keer over het bidden. Als je zoveel bidt daarvoor op dit moment, bid dan het dubbele. Juist, pessoal, para Deus, para o pai, isso agora bom. Ora diabo saco wat in busca. Dus daarom, als de duivel weet dat je zoekend bent, je dan met de schuif bodilante, probeer que sunco correcto, lá em Poneizinho. Schuift hij je ook iets voor degene die jou toebehoort. Agora bom, Juan 10:10, ela limpa, horta, mata, destrui. Want volgens Johannes 10:10, dat is het doel van de duivel, dus om te stelen, om te doden en verwoesten. Você me avisa, masculina, hermana, masculina. Dus inderdaad, vasten, maar zelfs meer. En dan nunca negeer manier romana je me was een red flag nang, no negeer nang. En negeer nooit de red flags die wel eens eerder werd benoemd tijdens eerdere avonden. Ja. Negeer die rode vlaggen nooit. Juist, ja. Dus wat we in toppen kunnen aan het matrimonio e porta laat, e porta fatal. Want het kan voortkomen in je huwelijk en het zal dan te laat zijn. Juist. Agora bom, casamento tá vida of morto. Cielo, salvação of perdition. Want trouwen is voor het leven, dus till death do us part. Ja. Nee, tot de dood ons scheidt. Zo ook redding. Yes. Het vida of morto. Het gaat om leven en dood. Juist. Om redding of eeuwige dood. Juist. Dat is een keer geweest. Ja. Lo que eu também vou visitar uma suficiente tempo para conhecer. Yes, ja, daarmee. En wat ik eraan kan toevoegen is, neem genoeg tijd om elkaar te leren kennen. Juist, denk het tempo die na ongeveer 3 jaar. In ongeveer 3 jaar, dat is de aangegeven tijd. E denang Dios por mij mostrado en verdad quem é persona com ela escolhe para botar. Hierin kan God je werkelijk laten zien wie hij voor jou heeft. Obe bia nós tá reza awe anto verwacht manhã outro manhã Dios te me contesta. Heel vaak bidden we vandaag en we verwachten dat God morgen of overmorgen al antwoord geeft. Então vou te mais hasta pedir señal. En je kan zelfs vragen of bidden voor een signaal. Então algo da passa wat visa ata, halleluja, Dios contesta me. En iets gebeurt en dan ga je zeggen, halleluja, het is Gods antwoord hier. A mim também esse tipo de petição aqui mesmo petição op delicado. Ik zelf zeg erover dat zulke verzoeken heel gevoelig zijn. O tipo de petição assim aqui tá recomendável assim hasta de momento. Zulke verzoeken is het aan te raden om het liever in je gedachten te houden en niet uit te spreken. Es decir, wat resta de momento, was sombra diabo dus met andere woorden, je bidt in jezelf, want de duivel luistert ook naar gebeden. Ora kubota resta kubo salto. Wanneer je dan bidt, maar openlijk. Ja, então eu eta vai assim par se maneira que Dios contestava.
dan kan hij gaan doen alsof het God is die jouw antwoord heeft gegeven. Después moeten wij meer resultaten dan die maldición de movida. Ja. En daarna zal je vervloekingen gaan zien in je leven. Yes, Ik word te vervelen, mijn hermano. En dit is heel vervelend, broers en zusters. Dus echt toma tempo, rustig, para conocer persona y viceversa. Dus echt neem rustig tijd om de persoon te leren kennen en hij jou. Of zij jou. Juist. Oké. Dank je, pa. Ik contesta nou. Dank u wel voor alle antwoorden. Nós daarbij, je ora pa. Het miracle Anna, pasi oração, pa hindi mo hindi mo na ang totambe. En dan ko asinang pregunta na de chat. We gaan nu over op het moment van gebed door zuster Anna en Admira. En ook voor degenen die de vraag hebben gesteld. Anto tambe pa dus tambe uninantasi oração pa seminario. En een van ze zal ook bidden voor de campagne. Oké. Admira ku Ana? Sí, hermana. ¿Está ready? Anna? Sí, claro que sí. Seguro que sí. Ok. Sí, nos parece. Un momento. Mam biula te? Admira, ¿abo quieres esa promesa? Depende da cu mam biula te. Pe progressa na meu lugar. Mam biula te? Não tá. Bom, que não tem me tocar ganho não, mas. Se você me pode oração de para tudo assim. Varang orado. Ana varang orado sim, né? Overleg Janice sama. Janice tanya sa amin saku. Janice tem pergunta só. Janice. Zuster Jenny is hand opgestoken. Ja, sim, boa noite. Sobre a ordem sinami é pergunta aqui. Ku ora ku ende resa la bisa pa peanya casa of vrij antobra com eta anya sa ku ende ku joso dune of ende ku tabini se kaje of ene ku binde subista esse sunku joso manda de bisa com e poensa ta ken ene ku joso manda ta. Iemand heeft gevraagd aan zuster Jenny om te vragen hoe kan je dan weten of je antwoord hebt gekregen van God over de juiste persoon. Dus als er iemand op je pad komt, hoe kan je dan weten dat het die persoon is dat God voor jou heeft? Bom, sim, por contestar em cortico, a me visa tempo lo revela. Een korte antwoord. Ik zeg, de tijd zal het de tijd zal het aangeven. Yes. Que men sempre permite espaço, permite tempo. Oké? Laat een beetje tijd eroverheen gaan. Yes. Sopi purada sa risalo. Sempre. Want zoals gezegd wordt, een snelgemaakte soep zal te zout uitvallen. Yes. Então sempre wanta ko mokosnan to kanti di emotion nee. Zeg kom sunchi ku mishi ku kiko wanta ko nang. Een advies is om nog uit te houden, dus met name van emotionele affectie tonen. Dus zoals kussen en hand vasthouden en zulke dingen. Zorg kom je zijn nang, wat mira ciego, want mira nada maar. Want wanneer je daar begint, dan kan je makkelijk blind gemaakt worden. Então, a Coreia se después, então, botanhava o ding, botar uma decisão de escabear lá, impõe assim. Dus dat kan leiden tot te vroeg gemaakte beslissingen. Ja, je zorgt wat een keer bewan de effecten in een rato, wat je chance discerni, wat een maar scherpie. Dus wanneer je dit zo lang mogelijk kan uithouden, dan kan je ook
zo scherp mogelijk oordelen. Juist, que we missen de scherpie. Op je scherpie, we zijn waxi persona te kanen com Dios. Verdad? Je moet echt scherp zicht hebben. Bekijk of de persoon werkelijk met God loopt, bewandelt. Juist, uma pessoa nota pessoa e persona também tá bij igreja que men tá oké. Het is niet alleen omdat de persoon ook naar de kerk gaat dat het oké is. Dus o diabo também tá bij igreja, também tá religioso. Die também conhece Want de duivel is ook religieus en gaat ook naar de kerk. O diabo é sumamente religioso. Juist, é conhece o Bijbel, é também por canta, é também. De duivel zingt ook, hij kent zijn Bijbel ook. Pero Bijbel de zou zingen, ora toch é te tembla de presença de Deus. Kijk, en ook porque con Bijbel Deus. zegt ook, toch vreest hij in het aangezicht van God. Dus die kon je te obedecido in a coisa cinta. Waarom? Want hij is niet gehoorzaam en daar is het kernpunt. Juist. Ando Steven, econai, sorry, ik ga het erbij gaan. Sim, dá vai. É recomendável para durar, para ter tempo para conhecer pessoa. E quando eu nós mencionando aqui, quando nós mirando em 2-3 semanas, luna, ano. En daarom wordt het geadviseerd. En daarom wordt het geadviseerd elkaar goed te leren kennen. Dus tijd te nemen om elkaar te leren kennen. Want dus heel veel, je leert de persoon niet in 2-3 weken kennen. Nee. Want de duivel kan zich goed vermommen. Juist. Sim, você agora bom, Bijbel visa, é também maneiro Kiko. Angel de luz, maasje bonita met de De Bijbel zegt, hij komt als een engel des lichts. Of tinka mede visao, esta maneira coda, sheeps and wolves clothes, que men lobo ding de cuero de carne. Of hij vertoont zich als wolf in schapenklederen. Bom de mire, esta maneira chacal de deserto, testament bio de visao, chacal de deserto. Bom de mire, esta esconde, esta dekno. Zoals in het Oude Testament wordt gezegd, je kan hem niet zien, hij verschuilt zich. Ja, is que a palavra de Deus só por revelar com alguém não. A palavra de Deus só. En alleen het woord van God kan dit aan jou waarmaken. Oké. Mita será que versículo? Salmo 5. Ik eindig met een vers, Psalm 105. Juist. Então, que te visa? Boa palavra tem Kiko? 5. Sim? Psalm 105. Ok, boa palavra tem lampi para mi pia. Salmo 109, versículo 5. Até coi, Psalm 119, 105. Ja, me tu visa 5, pero falta um pouco. Vers 105. 119, 5. Ok. Então, Senhor, boa palavra tem lampi para mi pia e luz para mi caminho. Dus, de outra palavra, para por mira escuridade, we doen sem luz. Verdade? Dus die lampje. Dus om met andere woorden, om de waarheid te zien, dan heb je het licht van God nodig. Juist. Nou, mi serena. Palavra me visa tu kogawa. Het woord zegt alles al. Dank je, Steven, para contestar. Então, assim que nós temos que ter sessão de pergunta. Yes. Então, dank u wel voor de antwoord, broeder Steven. En bij deze sluit ik ook de vragenronde af door middel van ook te gaan op gebed. Sim, Ana, por essa oração. Ana, você também essa oração? Não. Mira também. Por esse ponto não comecei a rezar. Eu rezo para gente mover com gente amor não. A parte com a hora 13 à noite. Er zal gebeden worden voor de man, de vrouw en de thema die vandaag werd behandeld. En iemand anders zal bidden voor het verloop van deze campagne. En ook voor degene die
vraag hebben gesteld. Ook wel een opmerking dan tambe. Wat in die oratie. En ook degene die opmerkingen hebben gegeven om hen in gebed te houden. Met de hand op. Oké. Hermana Janine, me tem pergunta, nós podemos fazer oração sem vertalia nos por caba? Ja. Sim? Bom, danke, hermana. Ora, Tiffany, quando você vertala o que bom? Ja. Oké. Wie begint eerst? Ik of Anna? Je mag kiezen, Dushi. Oké, Joshua, kom. Minha vida é parte na comida por essa vez, para mim, essa segunda coisa por Santa Obiana. Não está na Shelo. Deus de glória, Senhor, a noite, Senhor, nós somos sumamente agradecidos, Senhor, pela parte que por a papa que rende muena a noite. Tá parte, Senhor, que me escuta, tá parte que me não alogra escuta, para ti que não me alogra escuta, Senhor. Tá de grande bendição para mim e me tá querer para minha irmã também. E a la vez nós por mirar, nos falta que nós estava se querendo, Senhor, que nada está correto. Falta consciente e inconsciente, Senhor. Para a noite, Senhor. Me tá querer confiar com nós, cada ser mulher, gente mulher, é grupo a noite que tem mulher virtuoso. Na primeiro lugar, para servir abo e temer abo e ter respeito de abo, estima abo na primeiro lugar. E, Senhor, segundo nós estimamos e nós também de obediência com o Senhor, logo dona nós é ser que dá paz para nós. Mas coisa que dona Adão, Eva com a paz, logo dona nós também é persona correto que nós temos que ter. Senão que tem busca, Senhor. Senão que tem acaba, Senhor, ajuda-nos para um bom esposa para não casar. Senhor, lá gana por humiana mês. Lá gana por sim, absetar caminhando a robês. E pedir perdão. E cada momento vai de oração, junto como pareja, para não por lograr sair por o qual que não porta sentar com ele, Senhor. Senhor, se nós põe abo meio de turcos, seguro, turcos lo sale bom, Senhor. Para a noite papapia, não é palavra na que inimigo porque não vai com ele. Lá não porque da gravar e batava de nosso coração. Para nós pedir que adore o Espírito Santo, para nós fazer essa que não tem praticar de nossa vida. E assim nós boniteza, Senhor, lo sale de para dentro para fora, Senhor. Danke por boa palavra, Senhor. Essa boa palavra está sendo maravilhosa, boa palavra, uma palavra que está sana, coração não quebrar. Coração não pode sentar com contesta, com pergunta, não com contesta, não está word contestar, Senhor. Senhor, danke para tudo que você faz, para nós cada ser gente mulher. E também para gente homem, para não também por tomar a responsabilidade, para não forçar. E não usa o texto aqui na maneira, mas usa o texto aqui de uma boa maneira porque para não usar essa aqui. E assim a vida porta uma vida doce, uma vida de amor e carinho, junto com o Senhor. Bendicionar-nos cada Senhor, e dona-nos o poder do Espírito Santo que nós está pedindo cada dia de novo, para ajudar-nos por cada dia caminho das mal, para nós por chegar à eternidade. Danke, Senhor, bendicionar Stephen, bendicionar Genis, bendicionar a irmã com a Vertal, a irmã Janine com a leite e parte da noite, Senhor. Senhor, o que nós também despedir, Senhor, treze nós bet amanhã com Deus que mesmo zelo, que mesmo ânimo, para volver a escutar o que Abba preparar para nós, Senhor. E assim nos vida não, porta vida não, que está de acordo com você, Senhor. Danke para escutar minha oração, Senhor, que perdone minha falta, que perdone minha irmã sua falta, dengue duche nome poderoso, quarto único, e o Cristo Jesus. Amém. Amém. Tata Santo, Tata de amor, nos coração está reconciliado em boa, Tata. E Tata, nos boca está papi com coragem contra de tudo e inimigo, não, que bem lastra nós, tiba nos em cautiverio.
Dice Tata San, nos agradecemos por oração de nós, uma admira que vai diante de nós, Senhor. Tata laga pesa que nós subimos no lodush na botrona e também lo que me também exclama na bo avi, Senhor. Tata nos pedimos para toda persona não, com a subisum. Esnan com a não pergunta não. Esnan Senhor que está passando de momento não dificultoso. Esnan que está de matrimônio, Senhor, e não está sentindo infeliz. Pero Tata agora o Espírito Santo toca no coração e transforma no Senhor. Tata assim sem nenhuma palavra não por gana, não conjugue para abo, Tata. Mas Tata San, nós pedimos fortalecer cada ser humano aqui. Cada mulher e homem que está sofrendo de na relação. Tata Santo, para falta de compreendimento, para poder dar compreendimento, Senhor. Tata, para sombra, luz, arriba é caminho de lâmpada nos pia. Esse Senhor está pedindo guia, nós ribe caminho de vida, Tata. Tata, nós temos seminário diante do trono, Senhor. Tata, a você com poderoso e costa que está de seminário aqui tá. Quanto necessidade o povo tem passar mais enquanto de tema na aqui. Porque Tata Santo nos está pedindo, Senhor. Lá o Espírito Santo que a cada homem, cada mulher, Senhor, que tem desejo, ou que está aqui, mas de paixão, para por ter casar. Pero Tata donará domínio próprio. Lá não pode namorar de abo na primeiro lugar, Senhor. Para sobrar abo te bruide home que lo busca boa esposa, Senhor. Porque Tata ave, lá o Espírito Santo sim a cada homem, cada mulher, solteiro e também de matrimônio, para por namorar de abo primeiramente, Senhor. Tata, nós te pedimos, Senhor, bendicionar e tema não, também que lo vai seguir, Tata. Bendicionar nosso irmão Steven também com esse tema aqui. Nosso irmão Arqueires que também treze também. Nosso irmão Fuller que também a drag bem com o tema não, qual que estava tendo necessidade. Para o povo. Porque Tata San nos está agradecido, Senhor, para a igreja refúgio, para cada que está dando braço de parte aqui, Senhor, para cada pessoa que abine e visitar, e para todos que nos seguem visitar, e assim Tata por entregar a vida na Cristo e casa com Cristo e assim na vida viu e lá uma pessoa completamente nova no espírito. Tata Santo, dante para tudo o que nós estudia hoje, Senhor. Tata não permite que Satanás tenha conhecimento aqui ranque for de nosso coração. Pero Tata pone e angana rondo de nós. Proteja-nos mente para sermos por retener tudo o que nós hacía e também poner em prática. Tata nos agradeceu por uma Janine também com apresentar e também era a translate, uma Steve, uma Arquenis e também toda outra humana, Tata, que também tem. Tata, nós chamamos danke. O que nós vamos separar fora de outro, Senhor, não permitir, Senhor, para o inimigo bate nos cuidado, pero pone angel na guarda rondon de nos casa, rondon de nos yuna, ajuda-nos para nos botar luz que abrir na escuridão. Dá-nos coração obediente, Senhor. Tata pa assim nos for agradável dentro turcos e pe ami de nós por morrer e para Cristo por crescer todo dia mais e mais de nós. Tata nos está agradecido o abo sempre sua está atento para mirar nós e boreta atento para escutar nossa oração. Laga tua palavra na nos boca, Senhor, por subir na trono não lo duche, Senhor, para assim, Senhor, lo que o abo que por cumprir nos vida pero para nos buscar o reino e a vontade para se prometer. Tata, nos agradecemos por tu coisa, de nome amoroso de nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amém e amém. Danke, Senhor Jesus. Amém. Amém. Danke, Ana, para a primeira oração. Então, me desejar uma feliz noite. Despensamos que nos vai durar largo. Nós esperamos amanhã, o dia estreia trove na emissão hora, setor de noite. Outro restan. Fijne avond iedereen en tot morgenavond 7 uur. Yes. Doei.